voor Happy Eyes. Bekijk de voorwaarden op pearl.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Noorderwien live, 3 uur lang muzikaal vertier. En we hebben natuurlijk elke week een soort gasten achter de bar. Die binnen drok dwaande trouwens west om de droege was hier te snijden. Dank daarvoor. Wat het al je binnen, dat lees ik aan. Nu ik begin natuurlijk even met de verste vlogster Regina. Rent je bij mij een camera om. Ja. En doe net zo moeilijk met die sjaal. Ja, oké. Hoe is het? Oké. Ja, hartstikke goed. Ja, maar ik wil toch even een van die gasten, die wil ik even speciaal introduceren. Mag je dat? Ik jou die gewoon alle tijd rond. Ja, ik vind het zo leuk dat er mij is, Jan Ketelaar. Want het is voor mij een grote inspirator. En ik heb er een leuk liedskort gedichtje op. Zeg, ken jij de ketelaar? Het is een vreemde vogel, ja. En hij houdt zich schuil in industrieel gebied. Ja, en gebiedt u dan ook om daar rekening mee te houden met zijn gezette tijden van rust en ruimte. De ketelaar is een beschermd soort en uniek in zijn voorkomen. Hij voedt zichzelf met oud staal en last daar zijn beeldende nesten in vorm van herkenning aan u en aan de wereld. Ja, de ketelaar, een uniek soort die het liefst gewoon wilde blijven. Ja, fantastisch. Mooi verhaal. En ik zit er maar even bij dat zien beeld bij Holwert op het dik zit. Dan begint het misschien al te dagen. Ja, dat is die enorme grote vrouw. En er komt eigenlijk nog een prachtig keuzeruk bij. Ik vind het leuk dat hij er is, want hij had binnenkort een Iep en Dij. Naast hem zitten 2 heren. Die ene had het droege wassel even sneer voor u. Henk van Dijk en Alex Bauma. Alex Bauma kennen we als fotograaf. Die kennen we van Sibranda Hoes natuurlijk. De Kloosterkapel. Maar je bent in verband met de drive-in show, man. Dus wie had er even oor? Wie had oor al oor? Zullen we even naar Sarah? Kies ook mij naar Sarah? Ja, ik ben helaas verhinderd. En ja, de bus kwam net vol. Maar je kan alle jaar nog stemmen. Hè? En ik ben heel grutsk op Sarah. Omdat ik natuurlijk een hele mooie reis mee aan maken ha. En het is een mooi mirakel. Kijk, nou, mooie aanleiding om naar Sarah Seuterman te gaan. We praten straks nog wel even, maar doe dus mij onder de grote prijs van Nederland. Ik ben een aantal Friesen trouwens die er aan mij doen, maar de beste enige bij de singer-songwriters ook, hè? Volgens mij zit Alex ook bij de singer-songwriters. Oh, ik dacht dat het hip-hop was, maar... Nee, nou ga ik twijfelen. Ja, dan ga ik ook twijfelen. Ik ga het nakijken. Dat doet er ook niet toe. Je hebt toch echt je best. Want straks naar Amsterdam dus. Ja, zometeen rijd ik door naar Amsterdam. Jullie zijn de eerste stop. Welke zaal? Kleine zaal. Kleine zaal en wij spelen 7:55. Wow. Dus we spelen lekker vroeg op de avond, wat ik op zich heel fijn vind. Speel je dan alleen of heb je begeleiding? Nee, ik heb een fantastische band bij me. Bart de Vries op bas, Rob Vlaar op saxofoon en Matthias van Olst op de drums. Dus dat is heel lekker. Ik ga Sarah vragen, kom eerst even hierheen. Rijd dan terug naar Amsterdam om jongens mij te doen. Hoeveel nummers mag je spelen vanavond? 3. 3. We hebben een kwartiertje. Oh. Super moeilijk om dan een keuze uit je repertoire te maken. En dan heb ik het leven om jou te vragen van kom even 1 nummer spelen. Ja, precies. Ja. Nog veel moeilijker. Ja, nou, weet je wat ik dacht? Ik heb een lied geschreven voor mijn dorp. Ik kom uit Pinjum, ben ik geboren. En dat ligt vlak bij de kust. En daar heb ik toen een lied van gemaakt. Dus ik dacht, dan doe ik die. Want dat vind ik passend. Sarah Seuterman. Ik wacht. 7 ganzen voorbij. 26 meeuwen op de rand. 1 meerkoet rennend over het water.
dagen verder, 2 verstilde kerkdagen en steeds diezelfde dobberende eenden. Ik wacht de koeien in de wei en insecten tegemoet. Die trage lange zomer, die ik liever oversloeg. Ik wacht een baby bij de buren, de 3e, net op komst. Ik wacht het graan af van de velden en de eerste korte dagen van de zon. Ik wacht de nachten die met geen pil te slapen zijn. Ik wacht de houtworm aan de kast, de ouderdom aan de kat, het zonlicht aan de boeken en mijn huid van blank naar bruin, naar bleek en mat. Maanden wacht ik, in 1 moment voorbij. Wanneer ik aan de kade en jij weer terug bij mij. Mooie liedje, versjes, daar gaan we zwak voor. Sarah Seuterman, Sille Jong spelen. Dan mij begeleiding trouwens, 2 muzikanten erbij. De grote prijs van Nederland, de halve finale. En die had gelijk, want Alex, die ken ik als hiphopper, maar hij doet wel degelijk mee in de categorie singer-songwriter. Dus je bent niet helemaal gek geworden. Nee, ik vergiste mij. Nog meer vrienden van mij trouwens, Lester Blackfield, ik onze keer West als band. Zondag mij aan en nog een paar rappers uit Drachten wij. Is het meedoen om het meedoen? Of is het gewoon een podium zoeken? Of ben je toch wel zo fanatiek om hem te gaan winnen? Hoe sta je erin? Hoe sta ik erin? Dat is een hele goede vraag. Nou, ik sta erin doordat ik de Friese Singer-Songwriter-prijs heb gewonnen. Daardoor sta ik erin. Ik denk dat ik me er zelf nooit voor in had geschreven. Ik vind het absoluut zenuwslopend. Al een maand lang. Maar ik vind het ook een enorme kans. En zo zie ik het wel. Dat ik denk, ja, het is echt een kans om jezelf aan een breder publiek voor te stellen. En dus het is fantastisch als je in die finale geraakt. Ja, als niet, nou ja, dan zijn we nog steeds heel fantastisch. En dan gaan we gewoon lekker verder bouwen hier in Friesland. Dus het is sowieso helemaal goed. Maar het is wel echt een spannend traject, vind ik. Ja. Straks rijden, hoe laat gaan jullie naar Amsterdam? Ik ga nu naar Amsterdam. Oh, je gaat gelijk door? Ja, daar wonen er al 2 en er komt er 1 uit Zwolle. Dus zo, zo gaat het. Namens Noorderwind, heel veel succes. Dankjewel. We'll meet again. We'll meet again. Sarah Seuterman. Goed, zeg dat dus mij onder de hele finale van de Grote Prijs van Nederland. Dan heb ik nog even, en dan wordt het echt serieus, verkeersinformatie, dames en heren. Vind ik ook wel leuk om dat eens een keer mij te melden. Als je nou naar de Verhellingsjoch op Snijtermond, dit is dus een brug van Vreten Mikje. Bij deze maar even. Even maar met proefdraaien. Bij de Bregen van Skarsten Bregen zitten files om beide kanten op dit stuit. A6 en A7. Lemmer, Jereveen. Om correct te wezen. Ik moet erbij zitten, het zal net lang meer door hier. Maar hing je mij er net op, dan krijg je een idee wat ze daarmee aan de gang binnen. Maar A6 dus en A7 richting, in verband met het proefdraaien van de Bregen bij Skarsten Bregen.
Als je al in de file staat, dan gewoon lekker de radio om. Misschien Kim zelfs meisje in, dat is op radio, op televisie en internet. En we had Jason Staal te gast. Die heb ik al in zo'n rush, want hier naar Amsterdam. Jij belde me, ik moet straks nog dit, zo'n beetje. Ja, ik moet nog naar Assen en ik moet om 7 uur... Nee, Ga je wel voorzichtig doen? Ja. 5:15 in Stadskanaal, bij RTV nog wat. Oh, je hebt het van die dagen. Hè? Je hebt van die dagen. Ja, Leuk ja. man. Jij komt terug met de hele band, dus daar ben ik hartstikke blij mee. Maar dat is altijd een heel gepland hier om dat voor elkaar te krijgen. Maar ik zei, laat hem vooral eerst even solo komen. Jason Staal, Nachtgedachten. Yes, Nachtgedachten. Tell me. Nou, we hadden eerst Daggedachten. Die was wit. Ja. Toen hebben we Nachtgedachten. Die is zwart. Zijn die heel anders dan die Daggedachten? Nee, eigenlijk niet. Nee, de hele structuur en de vorm is eigenlijk wel een beetje hetzelfde. En op Daggedachten hadden we voornamelijk mannen die meezongen. Dus Tim Akkerman en Paul de Munnik en Siep deden nog een nummer mee. En hier heb je ook weer 12 nummers. Ook weer met Sietse Broersma gedaan. En nu met vrouwen. Ja. Beetje thematisch bijna. Concept, hè? Ja, als ik het van tevoren zo had bedacht, was het een te gek concept. Nou weet ik, en daar ben je ook hartstikke druk mee, dat je je ook wel eens wat met theater bemoeit. Zit hier een theatrale laag in? Altijd. Ja. En we kijken nog of we in het theater iets kunnen doen. Maar ik ben nu ook met een andere voorstelling weer bezig in Veenhuizen. Ja. Dus er loopt van alles door elkaar. Ja, ik zag allemaal foto's, prachtige foto's met jongeren. En dat gaat over de vorige generaties. Ja, en de koloniekinderen. Ja, de koloniekinderen. Ja. Dus in Veenhuizen had je gestichten waar al die kinderen werden opgesloten. Ja, daar ligt wel... Ja. En mooie verhalen. En mooie verhalen. En dat zijn we aan het doen. En dat gaat in mei, geloof ik, spelen. Ja. Nachtgedachten. Ja. Even... is hij al officieel helemaal uitgepresenteerd? Klaar? 20 januari hadden we in het theater... Oh, de presentatie is al geweest. Ja. En toen hadden we... Hij zat ook op Spotify en zo. Ja. Hij is nog wel te verkrijgen. Ik kijk naar de Bregen waar je het mis trouwens. Dus blijf lekker staan. Programma ervoor. Laat je alles ophoren. Sietse Broersma. Ja. Dat is dus... Sietse Broersma heeft hem geproduceerd. En die heeft de bas ingespeeld en de extra gitaren. Omdat hij dat allemaal net iets strakker kan dan ik. Ja. Hey, je gaat 2 nummers van hem spelen vanwege het album? Of ga je eentje nieuw? En, Nee, allebei nieuw. allebei nieuw? Ja. Oké. Welke ga je doen? Ik ga eerst beginnen met de titelplaat. Alles wordt vanzelf weer mooi. En daarna? Meer dan jij. Dat is normaal een duet met Iris Kroes. Dus ik denk, nou, dat is nog een Fries tintje. Laat ik die er dan ook in gooien. Ik fiets regelmatig bij haar nieuwe huis hier in Leeuwarden voorbij. Dus ik ga haar binnenkort wel even uitnodigen om samen daar weer... Ik krijg die meneer, de Bregen is dicht, dus je kinderen weer hoe hinnen, Jook. Sinds ik het zo goed ja, ik doe nooit een keer verkeersinformatie. Ik vind het wel leuker klinken. De brug is nog open, maar je kan doorrijden. Oh ja, precies. Ja. Jezus Staal. Zeg wat je zeggen wilt, niet wat men wil horen. En doe wat je wilt, niet wat men vindt. En als je opgeeft, weet je nooit hoe ver je kwam. En alles wordt vanzelf weer mooi. En zoek niet naar geluk, wees gewoon een beetje blij. Proberen is genoeg om zeker te zijn. Je hebt geen tijd om te ontspannen. Je hebt het druk met rustig zijn. En alles wordt vanzelf weer mooi. Iets om van te houden en iets om aan te doen. Iets om voor te hopen met elkaar. Je hart is niet gebroken. Je hart dat lijkt ontploft. En alles wordt vanzelf weer mooi. En vraag wat je vragen wilt, maar denk erover na. En vraag wat je vragen wilt, maar denk dan ook verder. Oh, en alles wordt straks vreemd vertrouwd als alles anders wordt. En alles wordt vanzelf weer mooi. En denk erover na. Ervaring komt pas als je het niet meer nodig hebt. En alles
vanzelf weer mooi. En alles wordt vanzelf weer mooi. Alles wordt vanzelf, alles wordt vanzelf weer mooi. Nu zit ik hier beneden, ik ben alleen. Niets dan de stilte om me heen. En ik kan niet, en ik wil niet. Niet meer dan jij. En je mag ook best gelukkig zijn. Zonder mij. Tranen zijn de woorden die mijn hart niet spreken kan zonder jou. Meer dan jij stond ik op toen jij het niet zag zitten. Meer dan jij was ik daar. Zeg dat alles kon en dat de liefde voor elkaar pas toen begon. Nu zit ik hier alleen met iedereen. Niets dan de drukte om me heen. En ik kan niet en ik wil niet. Niet meer dan jij. En je mag ook ongelukkig zijn, ongelukkig zonder mij. En zuchten zijn de woorden die mijn hart niet spreken kan, niet met jou. En meer dan jij stond ik op, toen jij het niet zag zitten. Meer dan jij was ik daar. Meer dan jij heb ik gezegd dat alles kon. En dat de liefde voor elkaar pas toen begon. En de verliefdheid werd pas houden van toen jij er niet meer was. Het zat er vast wel eerder, maar waarom zag ik pas dat ik je lief had? Pas toen je weg was. Pas toen je weg was. Oh, en meer dan jij stond ik op toen jij het niet zag zitten. Meer dan jij was ik daar. Meer dan jij heb ik gezegd dat alles kon. En dat de liefde voor elkaar pas toen begon. En dat de liefde voor elkaar pas toen begon.
Wat is het? Maar de muzikant. En het tweede album eigenlijk in die cyclus, om het zo maar zo te drukken, is uit Nachtgedachte, Jesse Staal. Maar onder oren nu zijn eigen Iris Kroes. Maar, en die hebben we ook al eens een keer te gast gehoord. Geweldig talent uit Drenthe, Isa Zwart. Ze is fantastisch, hè? Zij is heel goed. Ja, zij is heel goed. Is het dan moeilijk om nog zo'n dame te regelen of kan het nog net? Nou, dat ken nog wel net. Maar dat hielp ook wel dat ik zei, joh, maar ik heb ook een hele mooie plaat met die en die opgenomen. En, nee, maar die heb ik toen, ik heb gewoon een mailtje gestuurd. En het moest allemaal heel kort tijd, dus ik heb haar opgehaald, naar de studio en weer teruggebracht. En dat ging heel snel, want ze ging naar Australië. Maar ook leuk. Misschien neem ik die de volgende keer ook wel mee. Oh, graag. Ja, nee, anders nodig ik haar zelf wel uit. Kom boord. Jij komt terug met de band. Album is uit, Nachtgedachten. Mooi project. Ja. Lang mee bezig geweest of juist niet? Nee, viel mee. Een halfjaartje of zo. Ja, ging eigenlijk heel vlot. Is dat het voordeel om ook werken met een Sietse broers, maar die ervaren is, die dingen toch goed kan produceren? Ja, nou, vooral omdat we elkaar al kenden. De eerste plaat hebben we al heel veel ruzie gemaakt en zo. Dus dan de tweede doet is er wat minder, omdat we dan wel weten, nou, we weten wel hoe het zit, dus we doen het wel zo. En hij ging veel meer op de gitaar en zo. En dat vond ik echt gek dat hij dat wel wilde doen. En hij heeft hem ingebast. Dus dan krijg je ook al wel echt een hele vette, strakke plaat. Dankjewel. Goed. Tot met band. Rij voorzichtig. De man had het druk. Jason Staal, dames en heren, is ik digitaal op alle mogelijke manieren wil te beharken. Onder andere via Spotify. Straks praten we wel even, want de band zit al klaar. Nancy en de Sinatra's. Lift gewoon lekker keel beginnen. Hoe heet het nummer wat je hem doet? Ze mij hem houden. Mooi. Live in Orde. Dan te veel, van mij is dat voorbij. Al dat geklei en gedolven die meer goed genoeg. Ze redt harder maar mij. Ze mij hem houden. Ja. Ze kunnen hem krijgen. Het wachtje doen zien bed. Oh, wat kan dat vaak voor? Zien stappen terug het hoes. Het slaan van het door. Zien geliefd, zien gefly, gefantaseerd en gedraaid. Zien gezwet, zo zien ex. Zien sixpack, zien seks. Zien motors, zien truien. Zien romantisch gebuien. Zien whatever.
Nancy en de Sinatra. Straks door ze nog draaien, noemen ze een praten we even mee de band. Ik doe even een kwart rondjes af voor het Nijzen. Rjoks van mij, links voor de kijkers thuis. Had je er al beeld bij haar. Pieter de Boer van iPop, hoe is het? Ja, goed. Binnen het draaiboek nog eens kleren of net? Ja, het draaiboek lees altijd klaar. De line-up helemaal compleet natuurlijk. Ja, de laatste 4 namen, hè? Ja, ik ben heel benieuwd. Ja, waar ik. Wat voor feest. Kijk, komt altijd goed, jongen. Leuk dus de best. Pak even een droog wasje. Nijsem, Jan Ketelaar, ik moet zeggen dat ik zond ik op mijn racefiets dwars door Friesland. Jij het een soort eikpunt worden is van een protomeester. Daar ging ik een soort meisje gewoon heen. Jawel, die grutte vrouw, daar in Holwert op die Zeediek. Wat een prachtig beeld, Jan. Ik vind het echt heel mooi. Wat vies er zelf van? Ja, nog maar even, hè? Ja. Best een beskierde man, ik weet het. Nee, ik ben heel beleerd, maar ik ben ook heel grutskap. Krijg je er protte reacties op? Ja. Ik ben een prachtig mensen vinden het mooi en ik krijg een prachtige foto's daar stuurt. Van mensen die mij het beeld op foto's zien en ik heb een heel fijn gevoel over dat het stiet nou. Ik weet er van de weekend nog helemaal met de fiets en er komen echt mensen die zeggen, wist wat, we zullen er even uit, we willen een frisse neus hellen en we gaan even de Holvert naar de Diek en dan gaan ze er speciaal heen. Nou net geweldig. Ja, dat is fijn. Ja, mooi. De Horst en Iependij, kunstenaar, daar praten we straks over. Naast me twee heren, ik heb een kwart straks meer daarover. Horeta, mag ik het zo uitspreken? Ja, zo spreekt het heel goed uit wel. Ja. En daar is de Alex Bauma trouwens. En dit is Henk van Dijk. Drive-In Show. En hier zit op 1968, 1974. Ongelooflijk, hè? Ja, maar je bent alweer in de herhaling geweest, hè? Willem, jongen, de tijd had je eens kost. Nee. Wie ben er weer? Ja. Dus dan kunnen we een hoofdstuk bij dit boek, of net? Nou, dat doen we maar net, wel. Nee, we houden het simpel. Maar nee, Alex tegen nou besluiten, het is nog mooi genoeg geweest. Ja. Nog een keer? Ja, dan een keer. Maar het mag net zo worden dat ze straks zeggen, daar komen die seniele oude mondjes eigenlijk waar aan. Let we er maar heen gaan. Ja. Dat maken we net wel, hoor. Nou, het zou wel leuk vinden van Noorderwien. Wat doet die man er nog voor? Ja. Dik mij wel wat. Om te eindigen, maar dan... Ik had net zijn. Dus hebben we een fles whisky klaar. Wij gaan uit Nij, straks meer! Noorderwien. Mooie kledinghangers vind je wel op yourhanger.nl. Bedankje sturen. Gefelicitaard.nl. Altijd iets te vieren. Vindt u buitenschilderwerk ook zo'n gedoe? Ja, echt wel. Oh man. Kies dan voor Eigen Huis Schilderservice van Vereniging Eigen Huis. Samen regelen we de beste kwaliteit en u krijgt jarenlange garantie. Ga nu naar eigenhuis.nl voor uw persoonlijke aanbod. Vereniging Eigen Huis. Sta sterker. Bij Dio&DA krijg je tot en met zaterdag 21% korting op bijna alles. Kom dus gauw naar de winkel en sla lekker voordelig je verzorging, make-up, parfum en vitamines in. Dio&DA, de drogist met aandacht. Uw huis dit seizoen nog laten schilderen door een vakman? Ja, echt wel. Regel het snel voordat we volgeboekt zijn. Ga nu naar eigenhuis.nl voor uw persoonlijke aanbod. Beweeglijk zitten is beter zitten. Prominent vindt dat een stoel iets voor je moet doen. Je ontspannen en activeren. En vooral je optimaal ondersteunen. Zodat je weer uitgerust en fitter opstaat. Stap ook over op het bewegelijke zitten en kom langs voor een gratis zitanalyse. Prominent, de stoel die je beweegt. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Als is verder met Noorderwien live. Onder andere een optreden hier van Nancy en de Sinatra's. Maar nou eerst het Nijs met Tiete Seijers. Het regent krapte op de Frieske wenningmerk, want er wordt te min bijbouwd. Dat is waarom te zien in de cijfers van verkochte huizen. Na de crisis van 2008 zakken de merk in. Van 2013 nou ging het stadig om beter. Ontvliet niet waren minder huizen verkocht. En daarom dreigt er dus een vorm van krapte. Zo maakte Hielke Vonk van makelaardij Friesland in Drachten. Er moet meer gebeuren. En net alleen in de keepsector, maar ook in de huursector. De mensen die tijdelijk een huurwenning gaan willen, die krijgen weinig kans. Zit je bij de wenningcorporatie samen een jaar of langer op een wachtlijst. Dat had ik gevolgen voor de keepmarkt. Want de huurmarkt is wel een soort flexibel middel voor de keepmarkt. Want mensen die hebben soms tijdelijk even een orenwenruimte nodig om van de ene keepwenning naar de andere keepwenning te gaan. Pathé pakt in maart de bouw van een megabioscoop in Ljouwert weer op. Die bouw zou al in januari sliet niet los, maar vanwege een gat in de begrutting laat de zaak door stillijn. Dat is nou al eerder oplost. Bij het nieuwe Cambuurstadion ben ik plan voor een bioscoop. Maar om algemeen directeur Jacques Hoendervangers van Pathé hoegt tot net. Pathé heeft bijna overal een regionale functie. En zeker met zo'n grote bioscoop met 7 zalen. Dat is iets anders dan de 2 kleine die we nu in Leeuwarden hebben. Heb je gewoon een regionale aantrekkingskracht. En die is dus eigenlijk bijna dubbel het aantal inwoners dan dat je normaal gesproken in een stad zou hebben. En daarmee zou het heel raar zijn als je nog een net zo'n grote bioscoop een paar 100 meter verder zit.
Boeren zijn bot ontevreden over haar brancheorganisatie LTO Nederland. Die slaagt net genoeg maar de voest op de tafel. Dat blijkt in het onderzoek van een agrarisch vakblad. In de afgelopen 5 jaar had 1 op de 10 boeren het lidmaatschap opzijn, vooral melkveehouders. En vooral het landelijk bestuur krijgt kritiek. De boeren die een hound onderzoek zijn tevredener over de regionale afdelingen. Dus mineralen rijdt je op en daarom had we op zoek naar mogelijkheden om die waardevolle stoffen waarom te winnen. Op het symposium Tour du Poep in Ljouwertwaard het praat over hoe het kinders zooit, dus eigen ontlasting, dus eigen poep en pis dus. Om ze de naaiwebbroeken te kennen in de landbouw. Jan Wijma van de Universiteit van Wageningen denkt dat de wens te heljen is bij het begin, dus in de huskes zelfs. Om steeds maar bij de huizen of in kantoor of bij squallen of bij de afwaslijf in Amsterdam bijvoorbeeld, om daar specifiek op die locatie stromen te isoleren, uit te scheiden en daar dan nutriënten en de koolstof, om die eruit terug te winnen. Dat gaat stadig gewoon, maar ik denk dat steeds meer mensen daar motivatie zullen krijgen. Dan het waar. Het is een mooie maartijdsdag, maar aardig wat zinnen. Het is een gratis 15 section. Morgen ek zinnen, maar ook bewolking. Het wordt morgen een gratis 15. De Mandenmakers Marathon met 25% korting op al onze keukens. En u maakt iedere dag kans op een gratis keuken. En we zijn elke dag open tot 10 uur, dus kom snel langs. U heeft nog 2 dagen. Mandenmakers, het huis van keukens. Inspiratie en handige tips van Intuin vindt op terrassentrends.nl. Bij Terras en Trends vindt sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en Fabieltuin. Rond 50 verkeerpunten toch heel Nederland. Shop voor een dealer bij Dij in de buurt op terrassentrends.nl. Snijn in Bureau de Vries. Ik ben uiteindelijk skept van achter een auto. Daarom heb ik brutsen en ik ging klappen. Daarna heb ik na 2 weken inkomen alleen. Ik woon peken en dan bij de DWA halen. Het wonderbaarlijke verhaal van hutfietser Jan Venema. Gelukkig bij een ongeluk hadden ze mijn levertransplantatie dus aanlitten. Een tijdrit van intensive care naar erepodium. Snijn Alvoeren in Bureau de Vries. Ik vind Jan inspirerend. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrassentrends.nl. 146.571 scheldtweets met het woord kanker in 2018. Doe eens lief. Dank je wel. Namens het internet en sieren. Omroep Friesland. Morgen weer live bij Willem de Vries. En we gaan lekker terug dus met Noorderwien Live. Het muzikale dwarsplein dat ik nog wel eens wat horen. Meestal komen dan muzikanten. Jan Ketelaar is een prachtig voorbeeld. Joert in ieder geval. Maakt het mooie kunstwerken. Dat grote werk, hè, we weer refereren. Dus we kijken even noemen op de dik daar bij Hovert. Was het altijd die een haast? Groot werk? Nee. Is het lieds begonnen? Ja, dat is lieds begonnen. En voor het mij metaal? Met tekenen en schilderen is het begonnen. Ja, ja. En wanneer Christine Holle om kunstenaar te worden? Toen ik nergens was geschikt meer voor weer. Ja, zo ben ik nog erin begonnen. Ja. Let mij, joh. Ik maak toch wat, weet je. Maar nee, wie dat is zoekende en dan eerst denkt, dit is wat voor mij. Nou ja, ik ben inderdaad, ik moet erbij zitten zonder uitkering voor goed volledige arbeidsongeschikt verklaren. Dus net omdat ik net helemaal liep te sporen van de heren en dames geleden. En toen ben ik naar de kunstacademie Minerva gegaan in Grijns. Ben ik in 2012 ook aan. Ja, dus het is redelijk let, maar dank heer. Hè? Ja. Want toen maak je net alleen de kunstwerken, hè? Ik schreeuw. Ja. En ik zult de Joert net vregen, maar ik begreep zelfs dat na binnenkort de poging was om een vestje te zien. Ja, misschien morgen. Misschien morgen op een dij. Maar ja. Nee, daar geven we die net dat dwingen. Hier maar we het straks even nog aan, want we natuurlijk heel benieuwd was daar dwaangist. Even over dat beeld nog, want dat vervolg, want er komt nog een beeld bij in Hovert. Ja, ik heb eerst het is maar 2 beelden. Ja. De eerste staat er nou en ik werk aan een vriendin van deze vrouw die er nou staat. Die wordt lekker grut? Die wordt lekker grut, maar die wordt meeger. Die wordt meeger? Ja. De symboliek maar straks uitleggen. Dankjewel Jan. Goed, ik ga naar de groep van deze middag. Nancy en de Sinatra's. En even mij, Nancy, mag ik die samen nemen? Ja, dat is goed. Stel de band even voor trouwens. Ja, dit is Oege Reitsma op gitaar. Bekend geloof ik wel. Ja. Brand Visser, ook niet onbekend denk ik, op de bas. Ja, bekende muzikanten. Geloof ik ook. Pieter Willem Meinema, saxofonist. Ja.
En realiseer op de drums. Hoe lang ben je al bezig? Een jaar of 6, 7 zijn we al bij elkaar. Ja, en voorheen waren we Oebrabaya. En dat is toen opgeheven. En toen zijn we met een nieuwe band begonnen. Is Pieter Willem erbij gekomen. Nou, en zo is het ontstaan. Beetje hier 20, 30. Straks hebben we een praat over een boekje wat ik van je hem kregen. Dus die Cosa Nostra, maffia, een beetje die sfeer. Dat is ons levensverhaal. Ja. Van ik en mijn broers. Lees het maar eens. Brothers. My brothers, ja. En ja, dus dat is inderdaad, we spelen een beetje de 50s tot nu. En we proberen het een beetje in een eigen sausje te gooien. En een beetje sleazy dus. Een beetje Frank Sinatra. Ja, dat zou ik niet zeggen, maar dat klinkt niet verkeerd. Ja, dat slaat. Ik ben een enorme Sinatra-liefhebber. Het wordt fan vind ik altijd een beetje, maar ik ga de man heel heug. En daar zit altijd echt zo'n randje omheen. Dat stinkt, ja, is het wel helemaal 100% zuiver. Maar dat maakt het de man ook wel weer spannend. Ja, zo is het. Daar zou ik niks over zeggen. Nee. En dat zet ik wel een beetje bij hem. Dat mij wel wat ondeugend. Mag ik het ook niet over hebben. Nee. Goed. Je hebt twee nummers van. Welke? Ja. Nice Work van If You Can Get It van Doors Day. Ja. En Je ne veux pas travailler van Pink Martini. Ik ben op zijn Frans en in zijn Engels en op zijn Fries van alle markten thuis. Ik ben er helemaal voor. Nancy en de Sinatra's. Ja. The man who only lives for making money lives a life that isn't necessarily sunny. Likewise, the man who works for fame, there's no guarantee that time won't erase his name. The fact is, the only work that really brings enjoyment is the kind that is for girl and boy man. Fall in love and you won't regret it. That's the best work of all if you can get it. Holding hands at midnight neath the starry sky. Nice work if you can get it, and you can get it if you try. Strolling with the one girl, sighing sigh after sigh. Nice work if you can get it, and you can get it if you try. Just imagine someone waiting at the cottage door, where two hearts become one. Who could ask for anything more? Loving one who loves you, and then taking that vow. Nice work if you can get it, and if you get it, won't you tell me how? Just imagine someone waiting at the cottage door, where two hearts become one. Who could ask for anything more? Loving one who loves you, and then taking that vow. Nice work if you can get it, and if you get it, won't you tell me how? Won't you tell me how? Won't you tell me how? Loving one who loves you, and then taking that vow. Nice work if you can get it, and if you get it, won't you tell me how? Dank u, dat was Doris Day. Dan Pink Martini.
doen meteen. Ja. Pink Martini. Voor onze Belgische fans. Ja, voor onze Belgische fans. Voor onze tour. We gaan straks op tour in België. Nou. Daar gaan we. Ma chambre a la forme d'une cage. Le soleil passe son bras par la fenêtre. Les chasseurs à ma porte comme des petits soldats qui veulent me prendre. Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement l'oublier et puis je fume. Déjà j'ai connu le parfum de l'amour, 1 million de roses ne me passe autant. Maintenant une seule fleur dans mes entourages me rend malade. Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement l'oublier et puis je fume. Je ne suis pas de sa vie qui veut me tuer. C'est magnifique être sympathique, mais je ne le connais jamais. Je ne veux pas travailler, non, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement l'oublier. Je fume. Sympathique, mais je ne le connais jamais. Je ne veux pas travailler, non, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement l'oublier et puis je Azus, dat is nog een nummer. Nancy en de Sinatra. Ziet er ook echt even te denken. Wieberig en de Reitsma. Ze weer wel mooi namen werd. Ja, maar dan krijg ik gedoe met andere bandleden, denk ik. Ja, dat wil ik net. Nee. Ja, ik denk dat is wel een grappig naam. Ik moet even naar meneer Reitsma trouwens. Want dit is een fantastische gitaar die hij had. Wat vind je dit? Dit is goed jongen trouwens. Ik ben al leek, maar ik vind hem mooi. Nee, het is echt een prachtig instrument. Het is een Hohner Les Paul. Mij P90's en dat ben die soulbar, prachtige lood. En het is dus geen Gibson, dat denkt iedereen altijd, maar het is uit de jaren 80 van Hohner maken. Het wordt het robuuste van een Gretsch. Die heeft wel volle grutten, maar die heb dat wel die uitstraling. Ja, koos me net blieder meidje met dit. Hey. Ja, want dat is het helemaal. Ja. En deze lei in de spreekwoordelijke winkel altijd naar die te roppen? Hoe is dat ging? Nee, ben ik heel bijzonder. Gewoon kwam ergens in Assen leier op een kamertje bij en ik jerde me, ik denk die mag ha. En het is, ik vroeg altijd een Telecaster, van die tijd verzwierd in Buster, die had ik nog, afgenomen op mijn sectie. Maar dit is het instrument, ja. Ja, precies. Hij zei het, ja? Natuurlijk, hè? Ja. Good old times. Ik heb er een Wieberig, Nancy en de Sinatra een boekje uitgebracht. Ja. Mijn prachtige aanzichtkaart, die ik echt helemaal
oud eruit ziet. Dat is ook de bedoeling, ja. Even een oud wieven praat, maar van mijn kant uit. Maar wat kindertje weer een prot, dat denk ik dan. Nou, dat is zo. Ja, dat is toch zo? Ja, dat is waar, ja. Hij is heel wat in die sfeer. Weer een mooie fotoshoot. Die had alles echt in die sfeer, hè? Van de jaren 20, 30 wat. Ja, zeker. Ja, dus het is zwart-wit. En we hebben toen bij de fotoshoot hebben we toen bij de Lawaai gedaan, weet ik nog wel. Ja, dat is alweer eventjes geleden, maar daar hebben we die toen gedaan. En die andere foto's uit het boekje van Cosa Nostra, die zijn door een fotograaf gemaakt. Dat is hartstikke leuk. Eigenlijk het levensverhaal van Do en die broer. Ja, dat is het een neer. beetje. Ja, daar komt het neer. Ja. Mooie foto's, maar er zit ook een heel verhaal dus in. Ja, het is we noemen het eigenlijk een novelle. Dus, mensen kunnen hem via de site of via Facebook, als je het wil lezen, dan stuur een mail. Je zet een USB-onversplak, die had er standaard bij? Ja, die hoort die standaard bij. Maar we zijn ook te beluisteren via Facebook of via Bandcamp. Daar staan we overal op. Dus mochten mensen ons willen zoeken, dan kan het ook op die manier. Het is net alleen een novelle, maar dan ben ik een aantal nummers ben er opnaam. Hoe heb je dat hoorn? Heb je dat ook helemaal old school dingen of ben je gewoon naar een hele moderne studio gaan? Of de studio old school was, misschien eigenlijk wel. Denk ik eigenlijk wel. Maar we hebben het op een moderne manier gedaan. Ja. Prachtig mooie nummers. Hoe kom je met dit soort nummers? Is dat een lange discussie? Wat iedereen zijn favoriet en wat? Ja, nou daar komt het eigenlijk op neer. Dus we horen niets of we weten niets. En dan spelen we het en het ene nummer, dat spelen we en dan is het meteen klaar. Vorige week hebben we bijvoorbeeld ons nieuwe project waarschijnlijk Bondnummers. Dat zijn we aan het doen en dat is hartstikke leuk. Ook onder andere een nummer van Nancy Sinatra. Maar dus dat is meteen goed. En we doen ook wel eens nummers en dan zijn we een week aan het sleutelen en dan wordt het hem niet. En nummers die gaan weer van de lijst af. En ondertussen hebben we een mega repertoire opgebouwd. Dus we spelen echt van alles. Van hier tot België? Ook dat nog, ja. België en internationaal. Dus ook, je hebt ze daarheen te spelen? Ja, dat is vlakbij Lille. Daar ergens, zijn er niet, ik geloof dat het heet. Zijn er niet, toch? Ja. Dus daar gaan we op een kermis. Ja. En op gemeentelijk affiche. Ja. Goed. Kom aan, we hebben weer waarom praten we nog even Piefol en echt dit prachtige boekje. Dus mijn muziek erbij en het verhaal van Cosa Nostra, Nancy en de Sinatra's. Ik doe weer even achter de bar. Wat ik wil even met de heren praten van de Drive-In show. Horeta. Dat we in blokjes van de Mickey gaan even naar Alex Bouwman. Die ken ik weer heel goed van Sibrand de Hoes natuurlijk en de Kloosterkapel. Die Drive-In show. Hoe je dat hoort. Ik lees even een stukje. En dan komt de naam als Meta de Vries. Klein Torringa. Dat is old school, man. Ja, nee, dat weer inderdaad. Vroeger wien dat plakjes bij het Huis Fanclub wel heen om huis te promoten. Wat voor Drive-In wierd? Nou, seks, drugs en rock'n'roll? Een stel roeghouwers. En gewoon een oldschool plaatje draaien? Hoe werkt dat? Ja, gewoon plaatjes draaien. Ja, het was heel simpel. We kwamen in Rentse Begeest in een cafetaria. Daar kwam ik als puber jonkje op een fiets. In Rentse Begeest, ik werk kregen. Goed mogelijk is, weet ik nou nooit, dat ze me jongen namen, maar toch. En toen fietste ik altijd van de halve termijn naar Rentse Begeest. En dan rolde ik een keer een hoema met mij. En dat weer de hoef van de bareigenaar van het cafetaria van Gern Kempenaar. En toen had ik me enige schroom die hoen daarbij gebracht. En toen zei hij, maar mag je altijd heen en weer fietsen? Ik zei, ja, kom maar in de kast. Nou, en toen had ik 4 LP's mee naar mijn pikkelen. En ik zei, en die zei met mij gewoon in de kast. In de kast? Ja, nou ja, en toen kwamen we daar in het cafetaria. En toen kwam Henk, die kwam daar vaak als publiek. En al die mensen werden wel letter met de meisje kregen. En toen zeiden we, wie moet hier eens een keer wat leven in de brouwerij brengen. En dan hebben we een soort discobar, zoiets. Een paar plaatjes, draaiers. En nou, daar ben we achter zitten gaan en dan gaan we proberen dat we aan wat te praten. Wat een machtig verhaal, joh. Ja, mooi, joh. En de famkes winnen helemaal gek met hem natuurlijk. Maar wie kan alles net vertellen, Willem, hè? Nee. Als je wist voor deze leeftijd, dan was soms selectief in geheugen en dat is eigenlijk wel eens goed. Korfstek op mijn leeftijd, dus alles begint te vertellen. Ja, dat is weer. Ben ik er wel eens benauwd voor? Nou. Oeh, daar zit de Vries met mij zijn verhaal. Let nou, dan hebben we een oordelen. Daar ben ik dan wel bang voor. Vertellen. Denk er nog maar even naar. Maar wie mooie tijd. Machtige tijd. Maar wie echt in. Ik vind mijn bouwjaar is 68, ligt er heel duidelijk in geweest. Mijn puberteit weer in de jaren 80, maar weer in de jaren 60 muzikaal. En dan begin je in het zondag weer het meest interessant. Geweldig. Vind ik persoonlijk. Schitterend.
Dus het moet geweldig zijn dat je hem op dat moment, in die periode, hier hem die drive-in show. Maar het is net verder wel. Heel paar mensen hier tussen net een platenspeler, een pick-up. Ik denk de jeugd die weet wat een pick-up is, maar heel paar hier daartussen net. En de radio wie saai? Nou, de radio, dan moest af naar Radio Veronica, Radio Luxemburg. Wie dat er toen al? Luxemburg zeker al. En Veronica letterlijk al. Maar je een heel paar ouders die zeggen, ja, maar die rotmuziek komt buiten naar op de radio. Nee. Dus die jongens die zijn hartstikke blij dat ze jongens het kroegje kon afletten naar het dorpshuis. En daar draaiden wij de muziek die wij echt prachtig vonden. Ja, Jim helpt dus de wereld daarheen. Nou, zak is dat haast wel bescheiden. Ja. En de vrouw? Nou, daar laten we ze door uithouden. Oh nee, ja jongen, ik werk met ouder. Nou, als je... De ene is daar wat iep, dan die naar door. Ja, nou, wie had er aan door? Dit is een cliffhanger, jongens. Jan, rock'n'roll, is toen die besteed of net? Ik ben net zo bot van de muziek. Nee, hè? En het credo seks, drugs en rock'n'roll? Leidt hij dat wat als kunstenaar? Lekker nivelier. Ja, dat is hetzelfde, hè? Ja, mooi. Pieter de Boer hoekt naar de vrede. Dat is al je seks, drugs en rock'n'roll. Ik en Nancy en de Sinatra's. Je mag natuurlijk die namen net samen kiezen. Intrigerend, Nancy Sinatra. Hoe bedoel je? Gaat het om die vrouw? Nou, deels. Dus we spelen ook een aantal nummers van haar. Ja, dat is geweldig. Ja, Nancy en de Sinatra's natuurlijk. Maar ik kan me voorstellen, is die vrouw op zich, qua verhaal. Ja, qua verhaal zeker. Dus daarom ook Cosa Nostra, denk ik. Maar ook de liedjes die zij zingt. En de tijd waar het zich in afspeelt. En haar situatie, dus haar vader enzovoort. Ja, dat heeft wel voor gezorgd dat wij die naam hebben aangenomen. Ja. Welk nummer geef je hem aan? Diamonds Are a Girl's Best Friend, Marilyn Monroe. Ja, en kost klauwen met Jilt. Live in Ordewin! Ik moet het erover hebben, hè? The French were bred to die for love. That he liked in fighting duels. But I prefer a man who lives and gives expensive jewels. A kiss on the hand may be quite continental, but diamonds are a girl's best friend. A kiss may be grand, but it won't pay the rental on your humble flat, or help you at the automat. Men grow cold as girls grow old, and we all lose our charms in the end. But square cut or pear shape, these locks don't lose their shape. Diamonds are a girl's best friend. There may come a time when a lass needs a lawyer, but diamonds are a girl's best friend. There may come a time when a hardball employer thinks you're awful nice, but get that ice or else no dice. He's your guy when stocks are high, but beware when they start to descend. It's then that those lousies go back to their spouses. Diamonds are a girl's best friend. But diamonds are a girl's best friend. And I think affairs that you must keep Lysonic are better bets. If little pets get big baguettes, time rolls on and youth is gone, and you can't straighten up when you bend. Stiff back or stiff knees, you stand straight at Tiffany's. Diamonds, diamonds.
Mooi nummer, fantastische groep. Ze komen uit Friesland wij, maar in kwarten on tour in België. Ze zijn prachtig mooie novellen. Dan maak ik het officieel maar even goed. Ze is uit onder de naam Cosa Nostra. Daar kan je net alleen een prachtige postcard. Die zegt oldschool, kijk je vertellen. Een USB met mooie live-opnames, of live-opnames, studio-opnames mag ik erbij zitten. En natuurlijk het verhaal van Nancy en de Sinatra's. Het was mij een waar genoegen. Meidje geen ruzie met de echte maffia. Nee. Dat Het heb ik in Moskou en ik ben blij dat ik het waarom nog weer vertellen kan. Goed, dat vertellen we nog wel eens. Dank je wel. See you next time. Ja. De Omerta. Net vertellen dat je me wint. Gaat zo. Mooi. Straks de verhaal van een drive-in show van Jan Ketelaar, de kunstenaar. Maar Robbie Valentine komt ook del. We helder de band nog. Lietse Hille komt nog del. We gaan nog wel even terug. In ieder geval in deze aflevering van Noorderwind Live. Graag en dadelijk. Natuurbegraafplaats Bremer Wildernis in Sondel. Je kiest er zelf je eigen plekje uit. Kijk op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Snijn in Bureau de Vries. Ik ben uiteindelijk skept van achter een auto. Jerm hik ik brutsen en ik ging een klapbond. Daarna heb ik na 2 weken inkomen alleen. Ik woon peken en dan bij de DWA halen. Het wonderbaarlijke verhaal van hutfietser Jan Venema. Gelukkig bij een ongeluk hadden ze mijn levertransplantatie als het dus wel leden. Een tijdrit van intensive care naar erepodium. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Ik vind Jan inspirerend. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar KBC Keukens en Badkamers in Scharne-Goutem. Dus die schilder komt de steiger af. Ik zeg, schildervriend, ga jij eens even lekker zitten? Wij gaan nu samen een heel erg lekker flesje opentrekken. Het hele huis in de verf voor de prijs van een paar goede flessen wijn. Met Glansgarant wordt uw huis 10 jaar lang geschilderd en onderhouden voor een vast laag bedrag per maand. Het Glansgarant onderhoudsabonnement. Kijk op glansgarant.nl. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Mark Hokke met het NOS-journaal. Facebook heeft maatregelen aangekondigd om politieke beïnvloeding rond de Europese verkiezingen in mei te voorkomen. Zo moet duidelijker worden wie er achter politieke advertenties zitten en wie daarvoor betalen. Ook mogen bedrijven en instellingen alleen in hun eigen land politieke berichten plaatsen. Facebook kreeg de laatste jaren veel kritiek om het nepnieuws dat wordt verspreid op het netwerk. Zo zouden vanuit Rusland berichten zijn verspreid om de Amerikaanse presidentsverkiezingen te beïnvloeden. Het Openbaar Ministerie heeft celstraffen van 20 en 22 jaar geëist voor de moord op elektricien Ali Mohammed uit Almere. De 56-jarige man werd in december 2015 op weg naar zijn werk op straat geliquideerd. De Amsterdammers Anouar B. en Morio M. hebben de liquidatie volgens het OM uitgevoerd. Vlak na de dood van Mohammed bleek dat hij in Iran bij verstek veroordeeld was voor een grote bomaanslag in de jaren 80. De AIVD denkt dat de Iraanse geheime dienst betrokken is bij de liquidatie. Reisorganisatie TUI houdt rekening met een kostenpost van €200 miljoen... nu de Boeing 737 MAX 8-toestellen aan de grond moeten blijven staan. Dat komt onder meer doordat de vervangende toestellen meer brandstof verbruiken. Het bedrijf voorziet een omzetdaling van zo'n 17%, waar eerder een gelijke omzet werd verwacht. TUI verwacht dat de zuinigere 737 MAX-toestellen halverwege juli weer ingezet mogen worden. De olievlek op de Noordzee die naar de Waddenzee dreef is opgeruimd door Rijkswaterstaat. Er spoelt waarschijnlijk geen olie aan op de Waddeneilanden, maar uit voorzorg staat wel een ploeg klaar op Texel om eventueel deeltjes olie direct op te ruimen. Gisteren maakte de Waddenvereniging zich nog grote zorgen over de olievlek. Het is niet bekend waar de olie vandaan komt. Het weer op de meeste plaatsen zonnig, alleen in het zuidoosten ontstaan wat stapelwolken. Er staat verder nauwelijks wind, het is 13 tot 17 graden. Morgen verspreid stapelwolken met in het binnenland later in de middag kans op een bui. Het wordt iets warmer dan vandaag. Dit was het NOS Journaal. Ja, ze zijn 12 uur van Noorderwind Live. Onder andere met Robbie Valentine hier in de studio. Maar ik helder zondag optreden. En we gaan hele orenverhaal onder oren en nog hoe kunst. Graag en Alex. Sneun 30 maart. Literaire Joen in Leeuwarden. Met Seert Brunja, Iltje Hettinga, Jetske Bilker en Jan Siebeling.
Zoek voor meer informatie op boekenvanfriesland.nl. Met een bouwgarant-aannemer zit je altijd goed. Want dan kies je voor gediplomeerd betrouwbaar vakmanschap. Bouw zeker. Met Bouwgarant. Een extra reden om klant te worden bij Hof Horneman Bankiers. Ja, ik ben een beetje een control freak. Ook als het om mijn beleggingen gaat. Ik wil elk moment kunnen checken hoe het met mijn rendement staat. In welke bedrijven ik posities heb, hoe mijn vermogen zich ontwikkelt. En dat kan dus met die app van Hof Horneman. Dat is een goede app hoor. De goede bank heeft nu ook een goede app. Vraag ons kennismakingsboekje aan op hofhorneman.nl. Ga je bouwen of verbouwen? Je bouwt zeker met Bouwgarant. Attentie, u kunt weer inzetten. Dit is Donnie vanaf de troon. Own die kroon, pak het geld gewoon, Word de koning, 50k beloning. Speel nu om de echte Koning Toto kroon, plus €50.000. Ga naar toto.nl/owndykroon. Toto is een spel van Nederlands Loterij. Speel bewust 18+. Wereldwijd gaan 9 van de 10 kinderen met een handicap niet naar school. Het Lilianenfonds zorgt ervoor dat zij wel naar school gaan. Ga naar lilianenfonds.nl en kijk wat u kunt doen. Jouw gordijnen, vitrages en in-betweens. Jij shopt het bij Quantum. Al vanaf €5 per meter. En nu ruim 80 gordijnen gratis op maat gemaakt. Bestel in jouw winkel of op quantum.nl. Quantum, daar woon je beter van. Voor €3 per maand helpt u een kind met een handicap naar school. Ga naar lilianenfonds.nl. Hey paashaas, kom lekker snuffelen bij Xenos. Want daar vind je nu alle paasdeco 2 + 1 gratis. Hop hop naar de winkel of shop online. Ontdek het, Xenos. Omroep Friesland. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur van het muzikale dwarsplein van Friesland. Een gezellige drukte hier is in de studio. Robbie Valentine zal aan optreden. Dat doet hij bij Queen nummers. Hij had ooit het Vapagama diend van Brian May. En een bijzonder verhaal natuurlijk. En de man Silasis van Queen en aantal nummers hier live dan. Doet hij net alleen, maar daar vertellen we meer hoor. Pieter de Boer, nog net alle naam, maar ik scoor die achter de bar. Wie is nog eten, denk ik? Is een broodje? Een broodje, ja. Het is altijd een mooi tijd dan. Onder de etenstijd, je herinnert Voor de mensen die kijken onder een stien, wij komen binnen. Wanneer is de iPop ook alweer? 22 april. Het zit er mooi op. Op een mooie menu. Ja, nou ja, die man. voorbij. Ja, die. Zijn we hier namen man? Ja, Dove. Welke? Sequence. Ja. Duo? Ja, klopt. Dat is die buis in de Harksankjeseel, in de Lietseseel. Dus dat is luistermuziek. Even van een aantal namen die al bekend maken binnen. Neem even de peer die hem al publiceerd hebben. Want dat is, ja, speak even. Want, Adrie de Boer, Bert Moed, Ljouwbier, Sjoukje van der Land. Nou ja, ik heb ze maar terug. Komt er goed. Ja, denk ik wel. Eet een broodje op, dan komen we straks bij Orenam nog van het Hypop Festival. We zorgen elke week even muzikaal waarom op de week ervoor. Verleden week hebben we een geweldige singer-songwriter hier te gast. Iris Penning, Nederlandstalige veskes. En voor mensen die er beeld bij haar, der oer zit de vlog van Regina Beeldsma. Dit is hem. Ik vul de leegte op met woorden die ik ergens heb gehoord. Ik zoek de stilte in mijn eigen stem. Ik zet mezelf niet meer op pauze, want de rest gaat door en ik wil niet de laatste zijn. En laat alles achter, laat niemand voor. Ik sta
de dagen op met dingen die ik vast zou moeten doen. En zoek de rust maar onderweg, van huis naar verder weg. Ik beleef elk moment om later na te kunnen praten over de dagen die de moeite waren, volgens later. En laat alles achterlaat. Niemand voor. Ik sta hier al langer in de rij. Wil niet de laatste zijn. Nee, nee, ik wil niet de laatste zijn. Ik wil meer om voor te vechten, meer om sneller voor te rennen. Ik wil meer om te vertellen, meer om voor te bestaan, meer om harder voor te gaan. Meer dingen die me pijn doen, meer dingen die het waard zijn om voor te huilen, meer om voor te schreeuwen. Alles achter. Niemand voor. Ik sta hier al langer in de rij en ik wil niet de laatste zijn. Nee, ik wil niet de laatste zijn. Hier is Spanning, Vrienden Wieke. Wie is het te gast? Prachtig mooi vestjes, Nederlandstalig. Album is uit trouwens, is On Tour. En we dienen er ook nog beelden bij van uw eigen vlogster Regina, die nu ook weer met de camera op een paard is. Queen, dat is een beetje Nijm T, denk ik, als toen de Drive-In Show was, of niet? Ja, klopt. Klopt. Kijk maar naar. Wat zijn de hits van die hem draaien? Nou, dat is natuurlijk de Stones, Ja. Beatles, Pretty Things, net even hier. Ja, roger als droeg, dat moest erbij. Hè. De Who. Ja, My Generation. Hè. Daar ken het ook wel. Geweldig van. Queen, hast je wat mij? Jazeker. Geweldige muziek. Ja, echt weer. Top. Alex, Queen? Ja, zeker. Ja. Geweldige muziek. Top. In dat opzicht wel jammer dat pas de nijkaan ben. Hè? Want toen wie hem Drive-In Show eigenlijk al een beetje oer. Ja, want er zijn absoluut nummers bij die in gebruikt. Sowieso. Maar ja, maar net vergeten, die muziek die wij broekten, nou, dat was net lang. En het was al hier geweldig. Echt weer een hele protte. Wie die favoriet? Van mij? Ja. Nou, ik in de Drive-In Show, de Rodies, Exception en vooral mijn kameraden BZN. En de ruige BZN. Ja, de rough ones. En de Doors dienen we wel. Dan mag ik een peer opschreeuwen. Dan neem ik straks nog wel een peer. Dit is al een heel mooi beeld. Ik begin net Samar oer Queen, dames en heren. Want we hebben een speciale gast in de studio hier, Robbie Valentine. Die had ooit in het voorprogramma van Brian May nog spelen. En het tafel wol dat ik together met mijn broer overigens het allerlaatste concert van Queen in Leiden zien had, werd Freddie Mercury nog bij wie. Dus dat weer wel een mooi verhaal. En we zitten daar op de tribune over anekdotes sprutsen. We zitten heen, er zit een soort balustrade en dan zie je John Deacon er niet eens achter u. En daar kreeg ik nog een dikke knip van. Dus dat is mijn verhaal van Queen. Maar die van Robbie Valentine gaat volle verder. Want Brian May en Queen, dat is een grote held van jou, hè? De band en de muzikant ook. Hè? Ja, wat was je schrik van mij ook. maar ja, Queen is het grote voorbeeld, mag ik het zo zeggen? Ja, zeker wel. Mijn hele leven ben ik Queen-idolaat. Ja. Vorige keer dat je was, ging om eigen muziek, maar je ging met een Queen-show op pad, hè?
Ja, we doen dit al sinds 2011. Ik met Maria met z'n tweeën. Maar sinds 2014 met de band. Af en toe is tussendoor. Maar nu door die film hebben we heel veel aanvragen. Eigenlijk meer dan eigen shows. Ja, ik ga het toch vragen. Wat vond je van de film? Nou, ik vond het wel gaaf dat ze die tours en zo allemaal hadden nagedaan. En qua stage, het zag er waanzinnig uit. Maar ik vind eigenlijk... het verhaal klopt niet helemaal. Of in ieder geval qua tijdlijn. En ik vind, ja, daar klopt geen moe van. Nee, eigenlijk niet. Nee. Ja. En ik vind die hoofdrolspeler, hij doet het heel goed. Hij doet hem heel goed nou. Maar ik vind het eigenlijk een belediging voor Freddy. Ja, nee, was ik heel benieuwd naar. Maar goed, het zorgt er wel voor dat die tour van jou, die is weer levend helemaal, hè? Ja. Dat is het dubbele dan weer. Ja, oké. Ja, dit is weer een optreden. Oh, gaaf. Ja, Queen. Oh. Nou, wel gaaf natuurlijk. Ik vind het altijd tof om Queen muziek te spelen. Maar... Als je die show doet, ik neem aan dat die wel verandert qua nummers die je doet, of juist niet? Ja, we doen steeds weer meer bij, maar we hebben nou sinds kort een nieuwe drummer. Die moesten we alles instuderen. Dus... Back to basic. Ja, Mark heet, die is echt waanzinnig. En dus het is weer voor ons weer hele nieuwe energie voor de Queen dingen. Ga zitten, want ik ga naar Maria, die zingt. En zelf ook een enorm Queen-fan, of heeft Robbie jou aange... Nee, ik was wel een beetje standaard Queen-fan, alleen van de hits. En juist door hem ook de wat meer obscure nummers leren kennen, inderdaad. Ja, want zo'n show is niet alleen de greatest hits? Nee, vooral eigenlijk Robert zijn favoriete Queen-tijdperk, vooral de jaren 70. Maar ook inderdaad echt obscure nummers, zoals ik weet niet of je het kent, een Mustafa, Keep Yourself Alive. Eigenlijk wat nummers, mensen zeggen meestal, oh ja, Bohemian Rhapsody en Killer Queen of zo, weet je wel. Nee, ik jatte de cassettebandjes van mijn broer altijd. En dat waren dan de hele albums. Dus de meeste van Queen ken ik ook. En wat ik al zei, het laatste concert in Leiden heb ik per ongeluk in dat opzicht meegemaakt. Jullie gaan een aantal Queen nummers doen. En ik wil het ook bijvoorbeeld en benadrukken, want Robbie is natuurlijk een ongelooflijk getalenteerde muzikant. Doet heel veel zelf. Als we straks de koortjes horen, wat zei je net tegen mij, maar dat is ook heel mooi om even te noemen. Allemaal zelf gedaan. Ja, maanden eenzame opsluiting om al die koortjes uit te schrijven en op te nemen. En hij moest ooit een begeleidingsband maken voor zichzelf toen hij werd gevraagd om op te treden op de Queen Fanclub dag. En er was geen budget voor een band. Hij dacht, ja, maar ik wil niet alleen een hele middag op de piano. Dus dan heeft hij eigenlijk alles zelf opgenomen, inclusief die koortjes. En dat komt nu goed van pas, want als we met een band spelen, gebruiken we die gewoon. Mooi dat jullie er zijn. Welke gaan jullie als eerste doen? Killer Queen. Live in Noordwien. Had ik wel wat. Killer Queen in Noordwien. She keeps them always yonder in a pretty cabinet. Got them cakes, she says, just like Marie Antoinette. Building a remedy for Khrushchev and Kennedy. At a time of invitation, you can decline. Caviar and cigarettes, real fast and etiquette, extraordinarily nice. She's a killer queen, gunpowder gelatine, dynamite with a laser beam, guaranteed to blow your mind. Ooh, recommend that the price sets you moving every time. Wanna try? To avoid complications, she never kept the same address. In conversation, she spoke just like a baroness. Met a man from China, came down to get your mind out. Can it glance so deadly if you that way inclined? Perfume came naturally from Paris. Naturally, she couldn't care less. But steady yourself precise. She's a killer queen, gunpowder gelatine, dynamite with a laser beam, guaranteed to blow your mind.
Wauw. Maria en Robbie Valentine, jullie te gast. Straks doen ze nog een nummer en daarna nog één trouwens. Robbie, hoe bijzonder was het voor jou, ja, het kan bijna niet anders, om het voorprogramma van Brian May te verzorgen? Ja, dat was echt een droom die uitkwam. Ja. Ik had hem een jaar daarvoor ontmoet en ik had hem toen onze tweede cd gegeven. En op een gegeven moment hoorden we dat hij een voorprogramma, naar mij op zoek was voor het voorprogramma. En, hij had jou al, je hoefde niet met flessen whisky en... Nee, hij kende mijn muziek al. En, ja, dus dat was 8 shows in Duitsland, 1 in Parijs geloof ik. Ja, maar gewoon het idee al, hè? Ja, dat is echt geweldig. En ik had ook nog, de laatste show mocht ik Hammer to Fall meespelen op toetsen. Dus dat was helemaal een andere dimensie waar je dan staat. Queen, jij als muzikant. Is dat het ultieme? Voor mij wel, ja. Ja. Waarom? De creativiteit, de diversiteit misschien ook wel? Ja, eigenlijk wel. Zoveel stijlen die ze... En alles is melodieus, daar hou ik van. En vooral natuurlijk... Ja, wat natuurlijk het mooiste is die stem van Mercury bij Queen. Ja. Ongelooflijk, die man. Hè? Wat een talentvolle man ook. En wat een wrange einde. Ja, helaas. Hè. Ja. Is het moeilijk om te spelen, Queen? Nou, voor mij... kijk, zingen wel. Daarom heb ik mijn lieftallige Ega gevraagd om een hele hoop nummers mee te zingen live. Want ik kan dat niet. Zo'n Mercury de hele avond, dat trek ik niet. Kijk, op een plaat kom ik een heel eind, maar... qua bereik en zo, die man is gewoon onevenaard. Ja, een van de beste zangers ooit. Op Frank Sinatra, maar dat is mijn paradepaadje nummer 1 natuurlijk. Hè? Dus, ja. Oh, ja, Roy is bij jou? Ja, ik hou wel van Roy, maar Freddie is ook echt fantastisch. Je hebt toch op YouTube ook van die tracks dat je echt alleen zijn vocalen. Boah, knap man. Wat is trot. In een tijd zonder... computersnufjes, toch? Dat is echt fantastisch. Had jij hetzelfde gevoel een beetje bij die film? Van, nou, leuk van onze tour. Want ik kan me voorstellen, zo'n band staat ineens weer heel erg in de belangstelling. En aan de andere kant? Ik vond het heel inspirerend. En ik heb minder natuurlijk... Robert heeft ontelbaar veel boeken over Queen gelezen. Dus ik weet minder of dat chronologisch klopt of niet. Dus ik vond het wel echt ontzettend inspirerend gewoon om te zien. Goed, en we ontkomen er niet aan, hè? De ultieme nummer 1 natuurlijk. Hè? Bohemian Rhapsody. Daar sluiten we mee af. We hebben nu Tie Your Mother Down. Oh, dat vind ik een hele leuke. Meer rock georiënteerd. Robbie Valentine en Maria.
Wauw. Queen, zo neem ik ze maar even. Straks doen we gaan even een kleine breakdown en dan doen we... Ik heb een probleem. Oh, en dat is? Die snaren zitten er al 2 jaar op en ik ga zo die solo van Bohemian spelen, maar ik heb een snaar gebroken. Heb je een nieuwe snaar bij? Nee. Heeft iemand Oh, wij zullen even zien dat er nog hier een snaar had. Dit is wel wat, jongens. Ik ben toch niet om de snel op te zetten. Maar misschien is er een elektrische gitaar in de house. Dat is het zeker. Wij gaan een poging doen. Misschien even om voor je in de agenda te zetten. 13 april, Champino in Drachten komen zij. Dan Septemberpop in Workum, dat is 20 september. En 28 september speelt Robbie Valentine dus in Seelen-Skaaf. En je hoort even op zijn side. Ik ga het straks nog een keer herhalen, maar dat is in ieder geval de data af en toe Friesland had. Dus Campino in Drachten, Septemberpop in Workum en in Seelen-Skaaf. Wij zullen zien of we hier nog iets van snaren, gitaren of dat soort dingen uitwisselen kunnen. Dat is misschien wel mooi. Ik maak je een rare U-bocht en dan ga ik even naar Willy Boonstra. Nou, Willy, ik wil aan met Jan Ketelaar praten. Die is een kunstenaar, die had een prachtig mooi beeld bij hem delzet. Hoe had het dorp reageerd op het toch wel een beetje nieuwe iconische beeld bij hem? Nou, dat zijn echt wisselende commentaren die erop komen. Zat het bij Keusjet, discussie? Ja, vooral. Ik vind haar prachtig. Ja. Ik ga wel eens even bij haar op visite. Dan kan je het de ene vrouw van Holwert naar de andere vrouw van Holwert. Ja. Maar dan ben ik mensen die zeggen, foei en spuuglelijk. Ja, maar ja, het is wel zo'n selfie-kanon. Ongelooflijk. Ja, nee, ik kom er met de fiets wel eens down. En dan elke keer tref ik mensen die echt bij de auto daar komen. We gaan even naar de vrouw daar op het dik. Hè? Ja, het is soms smolle druk op de zeedik van Holwert. Want dan is juist al je popjes naast haar stingen. Ja, heel leuk om te zien. Ja. Maar geen splijts op een dwarp, maar wordt discussie. Ja, er zijn mensen die hadden daar meningen over en dat mij. En er komt nog iemand bij. Ja, prachtig. Kom maar op, succes. En dan nog wat zee erbij. Wat is het met mij dat plan, jongen? Holwert on zee. Ja, machtig. Just het wat zitten? Ja, ik wel, maar daar in Holwert ben ik weer de meningen over verdeeld. Ja. Dat is zo mooi, hè? Ja, ik ben heel positief daarover, ja. Machtig wat die mannen doen. Ja. Dat vind ik mooi, hè? Queen hier. Wat zei je? Queen. Ja, echt hartstikke mooi. Mooi, Robbie Valentine, ja. Mooi figuur. Leuk, dat is het best. Willy Boonstra komt van Holwert, maar dat mij beduidelijk wijzen. We kaarsen optredens hier van Helder. Ik denk, ik praat nog even met Jan Ketelaar, maar die kijkt ze gewoon naar Fine. Nou, dan ga ik even naar de drive-in show, man. Hey, je hebt alles wat reunie hoor, en dan heb je nog een reunie en nog een. Hoe zit het eigenlijk? Ja, het houdt het op. Er is een bijnaam voor, hè? Hier met je Heintje nog wat. Ja, daar gaan we het net door. Nee. Maar nog een keer? Ja. Wanneer? Hoe? Wat? Morgen. Ja. 30 maart. De herhaling, dames en heren, op Snijdermoorn, je met de led. Het wie juist Rianne. Ja, we zijn helemaal brak. Ja. Zit je met een kater op een bank? Ja, lezen we op een bank. We gaan morgen draaien. Het dorp zit erbij, Rentje Begeest. Jelbe Njoggenen. 2 hele euro intree. Zoals vroeger. Vroeger wie 2 goenen. Vroeger stond ik Jel wachten voor de deur. Nou, Jelbe Njoggenen, we zijn we wel betijd. We doen alles ouderwets. Oude singeltjes, dit in de leverancier van de singeltjes, maar die kist al inmiddels. Ja, Willy. Willy. En nou ja, dan gaan we gewoon ouderwets los. En wel op uw manier, het has heel treffend in de persberichten schreeuwen, op geheel hun eigen wijze. En wat dat is, vertellen we straks. Nee, net vertellen. De cliffhanger. We moeten meestal nog vast worden, het hele programma. Dat betekent, gaan we het hele verhaal in. En we gaan naar het Nice, dan ben wij eraan met mijn hele spannende verhaal. Tada! Mijn eigen stukje jungle. Ja, in je woonkamer. Ja, mooi hè? En die tropische temperatuur, kost dat niet enorm veel energie? Nee joh, alle warmte die je binnenhoudt raak je ook niet kwijt hè? Creëer jouw ideale win-woonsituatie met isolatie van Engie. Engie. Energie, technologie en optimisme. Het Frieske Nijs zit er toernooi ik op NPO 2. Kijk op Friesland. Van manje 1 april al. Alle werkdagen voor dadelijk naar het NOS-journaal van 6 uur. Kijk op Friesland op NPO 2. Te zien in Friesland van klanten van Ziggo en Kabel Noord. Kies nu voor groene stroom en gas van Engie en ontvang een klusbon ter waarde van €100. Voor isolatiemateriaal bijvoorbeeld. Ga naar engieenergie.nl. En hier de €138.000 vraag. Hoe heet de gepatenteerde kikkergroene schildertape dat voor een superstrak resultaat zorgt? A. Frogtape, B. Frogtape of C. Frogtape? Frogtape? Juist, Frogtape. In de bouwmarkt verkrijgbaar. Applaus, applaus. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij.
Asis verder, onder woorden mij Helder dus hier in de studio. Maar is het nice de provincie met Dieter Science? Er dreigt het krapte op de Frieske wenningmerk, want er wordt te min bijgebouwd. Dat is waarom te zien in de cijfers van verkochte huizen. Na de crisis van 2008 zakken de merk in. Van 2013 al ging het stadig gewoon beter ontvlieten hier, want toen waren minder huizen verkocht. En daarom dreigt er dus een vorm van krapte, zo het makelaar Hielke Vonk van Makelaardij Friesland in Drachten. Er moet meer gebeuren. En niet alleen in de keepsector, maar ook in de huursector. De mensen die tijdelijk een huurwenning gaan willen, die krijgen weinig kans. Zit je bij de wenningcorporatie samen een jaar of langer op een wachtlijst. Dat had ik gevolgen voor de keepmarkt. Want de huurmarkt is wel een soort flexibel middel voor de keepmarkt. Want mensen die hebben soms tijdelijk even een woonruimte nodig om van de ene keepwenning naar de andere keepwenning te gaan. De vleerbasis in Ljouwert is montemiddag extra iepen, omdat er dan nog vleertuigen aankomen die het maaidoggen aan de grote oefening Frisian Flag. Tussen 11 en 4 uur montemiddag komt een tal Amerikaanse F-sections aan. Die vliegen rechtstreeks vanuit Amerika naar Nederland. De vleerbasis sluit weer zodra de tastellen landen binnen. Frisian Flag begint maandag. Pathé pakt in mei de bouw van een megabioscoop in Ljouwert weer op. De bouw zou al in januari vliet niet los, maar vanwege een gat in de begrutting waard de zaak door stillijn. Dat is nou al hier oplost. Bij het Nije Cambuurstadion ben ik plannen voor een bioscoop. Maar om directeur Hoendervangers van Pathé hoeft dat net. Pathé heeft bijna overal een regionale functie. En zeker met zo'n grote bioscoop met 7 zalen. Dat is iets anders dan de 2 kleine die we nu in Leeuwarden hebben. Heb je gewoon een regionale aantrekkingskracht. En die is dus eigenlijk bijna dubbel het aantal inwoners dan dat je normaal gesproken in een stad zou hebben. En daarmee zou het heel raar zijn als je nog een net zo'n grote bioscoop een paar 100 meter verder zit. Boeren zijn bot ontevreden over haar brancheorganisatie LTO Nederland. Die slaagt net genoeg met de voet op de tafel. Dat bleek uit onderzoek van een agrarisch vakblad. In de Aronde 4 weer had een op de saamboeren het lidmaatschap op zijn van de LTO. Vooral melkveehouders. En vooral het landelijk bestuur krijgt kritiek. De boeren die het mij die in hout onderzoek zijn tevredener over de regionale afdelingen. Dan het waar. De zinnen er flink bij. Er zit kwalijk wind. Het is 15 of 16 graden. Morgen dan hebben we een soort zinnen. Maar de loft kan ik wel eens wat berinnen. Morgen met het 15 graden. Snijden is het droeg. Maar kans op zinnen. Maar het is een stik frisser als morgen. 15 graden. Zo, dat is leuk van Social Deal. Ik kan dus vaker gaan genieten en ik hou nog geld over ook. Kom maar op met die etentjes, attractieparken, overnachtingen en... Schat, je weet toch, de beste deals vind je altijd op socialdeal.nl. Tractatie laten bezorgen? Gefelicitaard.nl. Altijd iets te vieren. Wil jij ook iedere dag genieten? Ga dan nu naar socialdeal.nl. Wij presenteren u Dormio Hotel, de Prins van Oranje in Maastricht. Kom ook slapen. Slikt u vaak pijnstillers voor uw reumatische klachten? Zou u deze klachten graag natuurlijk verlichten? Atrosan-tabletten van A-Vogel helpen bij milde gewrichtspijn en reumatische pijn, zoals door artrose en artritis. Het is een natuurlijke pijnstiller op basis van Harpagofitum. In Duitsland en Zwitserland wordt het al veel gebruikt om reumatische pijn te verminderen. Reumatische klachten? Atrosan-tabletten. A-Vogel helpt. Traditioneel kruidengeneesmiddel. Lees voortkoper de aanwijzingen op de verpakking. 10 minuten van het centrum in Maastricht. Dormio Hotel, de Prins van Oranje.nl. En wij gaan dus gewoon terug met het muzikale dwarsplan van Friesland. David Juwet, ik wat de kunst ha, Holwert dat beeld, maar hij kan meer en het letterlijk zien. Want Jan Ketelaar is hier lekker achter de bar onder het hingje. Wat een drokte, hè? Ja. Kist er wat horen, hè? Nou, het is prachtig. Ja. Ja, dit is een 8 maandje, hoor. Ik ben wend om alleen nog te wijzen, Ja, meestal. ja. En dan komt hier. Ja. Nou goed, ik liet die haast vrij, maar we moeten even reclame maken van die Niependij. Ja. Wij gaan... Waar is wij? Wilma Riemersma, mijn vrouw en ik. We zitten, met meer mensen natuurlijk, in de oude sluismachinefabriek in Drachten. En dan hebben we altijd de laatste sneun van de mannen hebben we hier op een werkplak. En dan nodigen we mensen uit om daar gedichten te doen, workshops te litten, muziek te maken. En dat is waaromkerend. Het is heel leuk. Morgen dat ik weer. En Creatief bezig zijn. Ja, dat is mooi, ja. Komt er programma bij op? Of mag mensen juist een beetje hoe die drempel erheen lopen? Het is heel wisselend.
Soms komen er 50 mensen, soms komen 100 mensen. Ik heb wel eens een sankel, groot sankel gaan en dan zijn er wel 300 man. Ja. Het is heel wisselend wat er komt. Creabea's. Ja. Inderdaad. Ja. En vanaf hoe laat zei het? Moment 1 uur tot 5 uur. En rond 3 uur is er een blokje poëzie en muziek. Dat gaat meestal ongeveer rond 3 uur. Maar het is echt van alles te zien. Hout, sneeuwen, schilderijen, glasgraferen, van alles eerder. Ja. Toen is ik nog hapjes, dank u. droege was of niet? Ik weet niet dat het droege was is. Dat weet ik nou. Neemt allemaal weer heen of wel wat. Jongen, blikje. Misschien dat ik moet een versje. Die plegen die er hebben. Saper Tamsma dat dan. Wat doet hij verder? List werkschema makers of best je bezig? Het is in mijn werkplek, dus de kerst gewoon zien wat ik maatje. Ik heb wel iets dingetjes mee nou. Ja, ik maak het ook even. Er staat een prachtig beeld hier. Ja, voor de mensen die de radio voor haar vertel even. Ja. Dit is een maquette of is dit een kunstwerk op hemzelf? Dit is op hemzelf. Dit is een cadeautje voor mijn vrouw. Ik maak het voor haar verjaardag. Prachtig mooi beeld, mag ik eerlijk zeggen. Ja, dank u wel. Dank u wel. Voor de tweede vrouw in Halvert is wel een beetje gebaseerd op deze, maar alleen dan mijn oren houding. Ja, precies. Ja. Maar wat een magere persoon stiert ermee. Ja, geweldig. Het is wat zwart. Hoe doet dat zwart meidje? Dit is van brons. Okay. Dus dat de museumtechnische werken, iemand dat het in Greens voor me, die hier dat en die patineert het ook. Ja. Werk van, wat zult het 10 centimeter heeg. En hier, ja, prachtig. Een vogel. Een oeltje. Ja. Ja. Zwier! Oh. Ja, dat was zwier. Ja, ja. Ik kwam wel een beetje. Maar, heel praktisch, best je lang mee bezig? Hast een bepaald beeld in de hol? Of is dat al werk dat dit jaar ontsteert? Dit heb ik maken voor de heid van een zoon die van een studentenvereniging die een ultje had als beeld of zo. Ik weet niet meer goed wat. Nee. Maar ik had zijn doormeester het origineel had, maar dan had ik er nog 18 brons. Dan kan ik wat vertellen. Want jij had een mal van? Ja, die is, klopt. Dus uiteindelijk wordt mij die beeld van in dit geval een persoon, maar bijvoorbeeld de vrouw die op de Roperdiek zit bijvoorbeeld. Als hij malen van, kun je die reproduceren of niet? Nee, nou ik maak ze wel een peer, want er zijn een paar mensen die hadden nogal wat geld in stuts. Particulieren eigenlijk. En dus daar maak ik nou een liedse maquette van het beeld. Ja, maar ik wil eerst nou dat het helemaal clear is en dan maak ik het liedje nice is maar. Ja. Beetje de klus van dit leven of net? Of viel het zo net? Ja, het is wel een grote klus, ja. Ja, ik wist net van tevoren dat het zo lang door is. En het is dan niet clear, hè. Maar ja, het is wel een mooie klus. Het is lekker duidelijk. Ja. Kunstner, maar Monix jonger. Jan Ketelaar, nog even 1 keer. Waar is het precies? Het is de oude sluismachinefabriek in Drachten aan de tussendiep 6. Tot 5 momentje. Dank u wel. En elke laatste zaterdag? Ja, elke laatste zaterdag met je. Dit hier nog. Hoor je zo verder. Ik vond het mooi dat er een wierst. Dank u wel. Wie mijn grote eer, want ik ga een prospect van die werk en hoest de dorst. En nou, ik is nog bijkomen van deze droogte. Ja, dank u wel. Bill hing in slang als het worst. Ik ga nou nog even met Regine praten. Ik nog hoe Jan Ketelaar, want die zit mijn boek te zwaaien. Dan geef het straks even nog harden, Regine. Is goed. Mooi, dankjewel. Want ik wil eerst naar de band Helder. En die zit ik al heerlijk kleer. Jongens, nou eigenlijk net. Nee, ik ken er net bij. Wij zitten hier goed, hè? Ja. Ik ga krijgen een heel verhaal horen. Ik stel je voor om straks maar even te praten. Zullen we eerst even een noemer doen? Ja, welke begin je mee? Wondermooi. Dit is Helder, dames en heren. Live in Noorderwien. Der in de stritten zeg ik die steen. Zul hij niet vergeten waar ik kijk in again. Wist in mijn tezen, ik ben er glad van bij. Hoe alle grijzen is door mij. Dat is net van deze ieder. De allermooiste van het brood. Heel die wijzen twaan en litten, dat liet mij net gaan. Die mooie blauwe eigen, die donkerblonde hier.
Dat is toch heel bijzonder, Pip. Dat is sterren wie. Hoe doen ik jonken, dicht bij Dijkdel. Weg in de skonken, ik kwam ik kel. Goed zo begrepen, was dokst en was dopist. Dat is toch ontwieken, mij saarheidje kist. Oh, nog is net van deze ieder, de allermooiste van de graad. Heel die wijzen waan en litten, dat lid mij net koud. Die mooie blauwe eigen, die donkerblonde hier. Dat is toch heel bijzonder, Pip, dat is sterren wie. Nachten is ik een wekker, vaak zo'n dier bediend. Ik denk aan die en wit mij haast geen riet. Blues van altijd onbereikbaar af, neemt het een keer. Gis bij mij of worstel mij net mee. Dat in de strieten, zoek ik die steen. Ik neem mij voor om naar die dat te gaan. Oh, dat is net van deze ieder, de allermooiste van de vrouw. Heel die wijzen waan en litten, dat het mij net kan. Die mooie blauwe eigen, die donkerblonde hier. Dat is toch heel bijzonder, Pip, dat is sterren wie. Dat is sterren wie, dat is sterren wie. Helder, live in de studio. Speel je nog goed voor jou horen. Ze nog een aantal nummers dwaan. En we praten natuurlijk nog even een piepval. Ik ga naast naar Robbie Valentine en Maria. Die zullen Bohemian Rhapsody hier nog live doen. En dat die mensen beiden, dat doen ze niet onverdienstelijk. Kan ik je nou al vertellen. Maar ik ga eerst even naar Ilonka. Maar die zit hier together met Thijs. En die had een mooi muzikaal feestje. Morgen. Zo simpel is het eigenlijk, hè? Ja, zeker. Vertel. Hartstikke veel zin in. Ja, ik kan me voorstellen. Ja, nou, wij zijn 1,5-2 jaar terug begonnen met 3 oude rotten in het vak. Ik ben de nieuwkomer. En ja, samen met de huidige bezetting hebben we nu iets meer dan een half jaar. En ja, we schrijven, of tenminste Thijs en Peter schrijven voornamelijk de nummers. Ik vul er een beetje aan met teksten. En nou ja, samen zijn we tot dit gekomen. En hartstikke trots op. Ik heb we ben ondergonnen. Ik zag dat Dolf bezig is om de cd-speler rond te krijgen. Als het nog lukt, dan draai ik nog even een stukje. En in de rest van het seizoen, maar er zijn nog wat files voor dit programma. Wil ik je met graag eens live houden. Dat was voor mij al de bedoeling, maar je hebt zorgt het hartstikke vol. Even voor de meesten die denken, Ilonka, dat is leuk, maar welke sfeer, welk genre zit je met een beetje? Een beetje powerpop, gitaarpop. Ja, met een beetje bluesy invloeden van Ilonka zelf. Ja. Dus het is wat een rare combi eigenlijk, want ze is eigenlijk bluesrock, zangeres. Ja. En we spelen eigenlijk wat alto indie liedjes. Dus in die trend krijg je een gekke combi. Oud gedienen, al lang bezig? Ja, nou, ik heb 20 jaar helemaal geen moedingen. Ja. 3 huizen verbouwd. Ja. Ja, dan hebben we door zijn hollen. Dan hebben we door zijn hollen. Op 10 jaar is het lekker oefening en Freddy anders wat spelen. Ja. Dus ik heb eigenlijk... Draaien, holy shit trouwens. Ja. Dat is ik net gewoon, hè? Nee, ik heb er nog... Is het duur verkocht, hoop ik? De laatste wel, ja. Oké. Ja, nee. Oh, hoor je er nog niks van op. Maar goed, hoe kwam het dat het eigenlijk weer als muzikant weer onder de gang weer staan? Waar had hij ondersteunen? Trots mijn lieve vriendin Judith. Ja. Die zei van, dan moest hij wel gaan doen in de muziek. Ja. En Ilonka wie al vriendin van Judith. Ja. En nou is het ook mijn vriendin. Ja. En zat we. We zijn met z'n 12 wat begonnen, wat mp3'tjes coveren. In de schuur, in de kou. Ja. Waar is die scoren? Naast mijn huis. Ja, nee, bedoel ergens werk in Friesland?
In Ljouwert. Ja, oh, Ljouwert. Ja. Die wel eens. Ja, maar. Goed, jongen. Ja? Die is nog net isoleren, dus. Oeh, ja. Ik heb hier nog van de klussen, dus snap je wel. Ja, maar dat was wel warmer van ons. Ik kijk via mijn eerke dat de cd-speler doet. We laten even een stukje jaren, want daar gaat het om. Die zie je hem presenteren. Dat neem je een EP eigenlijk. Hè, 4 nummers die erop. En dit is een van die nummers van Ilonka. Hoop ik dat Dolf dat ding wel krijgt. Ja, hij doet het. Dat is mooi. Dankjewel, Dolf. Ilonka. Het is maar even een fragmentje waar we hier letten. Maar dan hebben we in ieder geval een beetje een idee wat Ilonka is qua band in ieder geval. Spelen we hun fjouweren. Romke, Peter, Ilonka dus en Thijs. Ja, een beetje garbage-achtig. Had ik het eerste indruk een beetje pop, van alles wat toch, hè? Het kind, ja. Echt een leuke mix dus. Ja, we horen ook wel Shocking Blue. Ja, ik wil ja. Bij dat vandaag. Beetje old school, dat mag ook wel. Ja, old school, lekker toch? Ja, dus nee, wij vinden het gewoon wel leuk. Ja, du wist dus wat mijn oorgenre bezig, maar toen dit lijkt me ik wel. Ja, nou, de ander genre wil ik niet zo zeggen, maar ja, altijd een beetje aanpielen. Nooit echt. Lekker dat rad zo. Ja. Als je pro de bands hoor, West van Songhast? Nee, helemaal niet. Dat is wel altijd mijn wens geweest en door omstandigheden nooit van gekomen. En ja, uiteindelijk door mijn vriendin aangespoord. Nou, jullie moeten samen. Ik vind nog een hele koren scoren, dus hartstikke leuk. Maar nou ja, ach, je bent nooit te laat om wat te beginnen. Hoe ontstaan het nummers bij? Want het is eigen werk. Ja, nou, vanuit teksten of vanuit melodie. En waar komt dat mij, meestal de tekst? Komt die bij wij? Deels, ja. Het is allemaal geen rugzakjes, maar hutkoffers. Ja. Daar wordt nog even wat onverwerkt leed verwerkt. Ja, zeker, maar dat is het mooie van muziek, hè? Daar kun je heel veel in kwijt. Ja, daar is de podium voor, toch? Is ook zo, ja, absoluut. Ja. Dat je er dan net een hele smarrige bluesplaat van maken. Ah, dat is misschien de volgende. Ja, Dan komt die hutkoffer hier. Nou ja, zei je het, ja. Goed jongen, hoe hij hem er doorpakt? Een EP'tje, dan mag de studio in. Zelf dingen doen of hij hem dat... Mijn producer... Ik heb een hele lieve collega, Willem Binnenma. En Binnenma Producties, die heeft het eigenlijk liefde... met liefde aangeboden. Zo van, nou meid, dat wil ik wel voor jullie doen. Ja. Dus echt de studio in, mixen. Ja. Een hele rattenplan. Ja. Hoe vond je dat? Het was een zware bevalling. Nou, het is heftig. Ja. Studiowerk is heftig. Heel confronterend, ook met elkaar. Ja. Maar ik denk dat we er heel goed zijn uitgekomen en heel veel geleerd. En daar gaat het ook om. Een paar blauwe plekken verder en dit was goed, nou. Op plan we van een 12 plaat? Ja, zeker. Ja, dat is meestal de lakmoesproes. Dat is niet meer kosteloos. Nee. Je maar eens wat optreden. Ja. Maar we hebben nog noemers. Goed zo. Hey, jongens, je kunt deze plaat presenteren. Waar, hoe, wat, wanneer, wat kost het? Morgen in de Neushoorn, de taggang Vergees. 10 uur. We hebben ook nog een klein liedje voorprogramma, Just Two. En komt u allen. Noorn, Neushoorn en nogmaals, Verhelling Snijdermoors, Tullet, het wie is Rianne. Ilonka dus, Neushoorn, Vergees Tagonkel, krijg een hartstikke leuke jongen. Mijn voorprogramma en dan wordt de EP presenteerd. Ik neem aan dat je meer dan 4 nummers spelen. Een dikke oren. Ja, goed zo. En net al die fjouwer steeds weer op nee? Nee, alleen nog mijn eigen werk. Ja, dat soort bands ken ik. Die hadden nog net meer. Veel succes. Hij heeft sites, Facebookpagina, hoe kan mensen hem volgen? Instagram, Ilonka Band en Facebook, Ilonka Band. Succes. Leuk dan erin. Goed zo. Dankjewel. Jou een applaus. Ja. Kom op jongens, net in slaap vallen. Kom op. Wij moeten praten, we moeten spelen, we moeten muziek. Wij willen Bohemian Rhapsody. Nou, die komt eraan. Want Robbie, het is jou gelukt. Mij niet. Mij niet. Om hulp in te vragen. Nou, die fantastische gitarist van Helder, die heeft me uit de brand geholpen. Dus we kunnen spelen. Ja. Hartstikke mooi. Bohemian Rhapsody. Oh jongens. Het grote werk van Queen. Live in Oorwin. Dit is een Bohemian Rhapsody. Is this the real life?
reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, I need no sympathy, 'cause I'm easy come, easy go, little high, little low. Any way the wind blows doesn't really matter to me. To Just kill the man, put a gun against his head, pull my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun, but now I've gone and thrown it all away. Mama, didn't mean to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow, carry on, as though nothing really matters. too late, my time is gone. Sent shivers down my spine, body's aching all the time. Goodbye, everybody, I've got to go. Gotta leave you all behind and face the truth. Mama, I don't wanna die. Sometimes wish I'd never been born at I see a little silhouette of a man. Scaramouche, will you do the fandango? Thunderbolt and lightning, very, very frightening me. Galileo, Figaro. I'm just a poor boy, nobody loves me. He's just a poor boy from a poor family. Spare him his life from this monstrosity. Easy come, easy go, will you let me go? Bismillah, no, we will not let you go, let him go. Bismillah, we will not let you go, let him go. Bismillah, we will not let you go, let me go, not let you go, let me go, never let you go, let me go. No, mamma mia, mamma mia. Mamma mia, let me go. Beelzebub, as a devil put aside for me, for me, for me. So you think you can stone me and spit in my eye? So you think you can love me and leave me to die? Oh,
Wauw, fantastisch. Robbie Valentine en Maria. 13 april, Campino. Kijk, dus spreken we het in Drachten. 20 september in Workum, septemberpop. 28 september in Seel en Skaaf. RobbieValentine.nl. Het was mij echt een hele eer. Even los van het Queen gebeuren, 2019. Plannen? In mei gaan we weer Valentine shows doen, een paar in juni. En we hopen dat er meer komen. Volgens mij zit je altijd constant in je studio te werken. Of, Valt wel mee. Ja. Tof, dit was echt kippenvel, dankjewel. Nou, ja, hartstikke bedankt. Maria, dankjewel. Dit was echt wauw. Dankjewel. Ja. Dankjewel. Trek in de beeld, dames en heren. Drachten, dankjewel. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Goed, straks gaan we terug. Onder oren mij helder, dames en heren. Heb ik nog een bijzondere singer-songwriter hier te gast met oren, muzikant erbij. En Lietse Hille is hier ook. En die had wat meestal mij Let je mee weer! Hille? Wat is dit? Ja, ik heb mijn kleurrijke vrienden haak bijnaam. Nou, Peer, dit is het hak vol hier. Of het doorgaat nog wat goed. Hè? Doe zij het. Watmandje, hè? Kom, ja, net dan. Ja. Heb je wat droegen was nog net? Ja, nee, ik nog net. Ik ben onder de lijn, hè? Ja, hè? Ja, zeker. Ja, nee, dank u wel. Nee. Nee, die haar... Maar mooi, kreeg je een bloesje van doen? Ja, zeker. Ja, ik kom er correct achter dat er een scoring zit. Dus... Ah, nee? Ja, daar hebben we verder naar doen. Ja, nee, duct tape. Nee, ik heb mijn kleurrijke vrienden mij van te landen. Ze hadden ontzettend volle zin in. En, wat gaan we aan de man? Feestje bouwen? Nou ja, we gaan een feestje bouwen. We gaan even een Houwer Kleurrijk Festival volgende week op 6 april op een medje. Okay. En het meezingen krijg ik nog, hè? Meezingfeest, dat is de jongens. En ja, we hier zoiets van jongens, de medje zit er een productie. Wat gaan we daarmee doen? Ja. En ik denk, mijn kleurrijke vriend van Talant, die hier in laatst carnaval, daar ben ik best een jong. Ik denk, wist wat we doen, we maken daar een kleurrijk festival van. Ja. En ik ga het aan, verder even nog aan. En een bijzonder verhaal, die had zijn hele leven Robin, die is ook mij goed. En Robin had van zijn hele leven nooit één dag vrij van zijn werk, maar speciaal voor Willem Waardpico. Robin, klopt, hè? Best een held, jongen. Hey, best Noorderwinder voor het leven, nou net. Ja. Dank u wel, jongens. Hartstikke mooi. Dames en heren, we beginnen uit Nijs. Straks, zonder orde, Lietse Hille! Wat schippend wang voor de boervrouw? Of die demente partner verzwarg je? Hier op het treien vriezen jouwt wel eens mantelzwarg. Trop bezuiniging zegt de griezing neemt de vraag om mantelzwarg ta. Maar de zwargvregers en verlieners staan nou al onder druk. Daarom komt Omroep Friesland met de actiewieken Vreetje om help. Van 1 april al, de bijzondere verhalen van Frieske mantelzwargers. En wat is er in Friesland ons type van mantelzwargers? De actiewieken Vreetje om help. Nijwieken bij Omroep Friesland. Want to hoest er net alleen nog van te staan. Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk een keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt zondagen in de week een gratis helje- en bringservice. Geef voor uw telefoonnummer naar kunstgebiedfriesland.nl. Door structurele financiering van de stichting MS Research heeft de Nederlandse Hersenbank een donorprogramma dat gericht is op multiple sclerose. Het hersenweefsel dat hiermee verkregen wordt, is nodig om afwijkingen bij multiple sclerose te kunnen onderzoeken en therapieën te ontwikkelen. Voor meer informatie, kijk op hersenbank.nl of msresearch.nl. Ik ben Inge Huitinga, hoofd Nederlandse Hersenbank. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Groot nieuws! TV-programma Kassa heeft Jumbo uitgeroepen tot goedkoopste supermarkt. En ook de Consumentenbond geeft aan dat Jumbo goedkoper is dan de Aldi en de Lidl. Bij Jumbo hebben we namelijk altijd lage prijsproducten en de beste seizoensaanbiedingen. Zoals Optimal Drink literpakken, 2 voor €2. Jumbo, elke dag euro's goedkoper. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Dit is Jeroen Tjepkema met het NOS Journaal. Het EU-voorstel om WW-uitkeringen langer mee te kunnen nemen naar andere landen binnen de Unie is opnieuw uitgesteld. Mogelijk wordt er volgende week over gestemd. 8 landen, waaronder Nederland en Duitsland, zijn tegen het voorstel. 3 andere landen willen zich onthouden van stemming. Niet omdat ze tegen het plan met de WW-uitkeringen zijn, maar omdat ze kritiek hebben op andere onderdelen van het voorstel. Als het wordt aangenomen, mogen arbeidsmigranten straks 6 maanden hun WW-uitkering meenemen. Tot nu toe is dat 3 maanden. De politie in Eindhoven heeft 2 jongens opgepakt voor het bedreigen van een supermarkt gisteravond. Het dreigtelefoontje van de 2 was zo ernstig dat de winkel direct werd ontruimd.
Nadat de politie had achterhaald vanaf welk nummer was gebeld, konden de jongens van 12 en 13 worden opgepakt. Hun ouders zijn geïnformeerd. De jeugdofficier van justitie bepaalt nu of de jongens worden vervolgd of dat ze een alternatieve straf krijgen. Facebook heeft maatregelen aangekondigd om politieke beïnvloeding rond de Europese verkiezingen in mei te voorkomen. Zo moet duidelijker worden wie er achter politieke advertenties zitten en wie daarvoor betalen. Ook mogen bedrijven en instellingen alleen in hun eigen land politieke berichten plaatsen. Facebook kreeg de laatste jaren veel kritiek op het nepnieuws dat wordt verspreid op het netwerk. Zo zouden vanuit Rusland berichten zijn verspreid om de Amerikaanse presidentsverkiezingen te beïnvloeden. De Franse filmregisseur Agnès Varda is overleden aan de gevolgen van kanker. Varda wordt gezien als pionier van de Nouvelle Vague-stroming. In 60 jaar tijd maakte ze een groot aantal speelfilms en documentaires. In 2015 kreeg ze op het filmfestival van Cannes een gouden palm voor haar hele oeuvre. Agnès Varda was 90 jaar oud. Het weer zonnig, alleen in het zuidoosten wat stapelwolken. Het is 13 tot 17 graden. Morgen wisselen zon en stapelwolken elkaar af. Later in de middag mogelijk een bui bij maximaal 18 graden. Zondag droog en zonnig, maar wel wat koeler. Maximaal dan rond 11 graden. Dit was het NOS Journaal. Nog een uur keer met Noorderwien live. Aas is mij Lietse Hille. Dat wordt dik feest. De band Helder zal nog optreden. En wie had Joël, singer-songwriter in de studio. Dit alles, nog volle meer. Graag. Goed Alex. Steenstrakozijnen aan de Morseweg in Ljouwert bestaat 24 jaar. Daarom krijg je jou bij ons op 30 april 10% korting op aluminium en kunststof gezien. Kom ik naar de Ieper dagen op 5 en 6 april van 10 tot 4 uur. Steenstrakozijnen, mooi en onderhoudsvrij. Zorg ik op steenstra.nl. Ga fit het voorjaar in met Trekpleister. Nu 2 plus 1 gratis op alle aanmerk vitamine, mineralen en voedingssupplementen. 2 plus 1 gratis. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou. Ook online. Snijn in Bureau de Vries. Ik ben uiteindelijk skep van achter een auto. Daarom ging ik brutsen en ik ging een klapbond. Daarna heb ik na 2 weken inkomen Berlijn. Ik woon peken en dan bij de DWA halen. Het wonderbaarlijke verhaal van hutfietser Jan Venema. Gelukkig bij een ongeluk hadden ze mijn levertransplantatie dus wel litten. Een tietrit van intensive care naar erepodium. Snijn Alvoeren in Bureau de Vries. Ik vind Jan inspirerend. Sneun 30 maart. Literaire Joen in Ljouwert. Met Seert Brunja, Iltje Hettinga, Jetske Bilker en Jan Siebelink. Zoek voor meer informatie op boekenvanfriesland.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En nog een uur te gaan is mij dik feest. Lietse Hille, singer-songwriter Joël, dat weet ik bijzonder. We gaan Helder hier nog, en die gaat in kwarten, op kwartentermijn zelfs al een heel mooi feestje, maar dat vertellen ze aan zichzelf wel even. iPop staat ook weer in de agenda, en dat mij duidelijk wezen dat er een heel soort Friestalige bands weer achter de présence jou. Mooi Fries, kan net Pieter? Heel mooi Fries. En we zijn blij dat natuurlijk ze nou en dan hier komen om even wat namen bekend te maken. Dus Pieter, vertel het. Hast waar? Ja, 2 door. Mosken. Ah, mooi. Ja, altijd leuk. Ja, wat een goede band is dat. Ja, van de jou, Riddeljouw, van alles wat. Maar een mooie Friestalige. Ja, Lietse Vest. Ik die stiet in Harksankjescel. Dat is Luisterveskes. Ja, en heel sfeervol. Ja, een Womma band vorm. Dus dat is wel heel erg leuk. Ja. Mosken. Ja, helemaal leuk. Zin in. En Helder. Ja. Dat is mooi. Skofkelin, dus die man die ben er ik weer bij. Ik ben er voor hen. Dankjewel Pieter, straks nog meer namen. Nou jongens, iPop, gefeliciteerd. Ja. Een mooi festival, hè? Ja, zeker. Wij ben heel blij dat we daar helemaal mooi. Ja, leuk. Maar je mag eerst nog een oorfeestje, wat dat onbelangrijk. Ja, dat is onze EP-presentatie, hè, Snijn, in Friendship, in de motorij. Stief uitverkocht al. Ik zeg een paar berichten op Facebook van we zijn hartstikke verkocht, maar het is nog definitief dus. Nou ja, goed, dat is, de entree is vergees, maar wie zit vol? Ja, mooi dat, hè?
Ja, fantastisch. Hoe hast dat bij vergees? Kan je dan een soort vergeeskaartje? Hoe heim dat dingen? Nou ja, de mensen konden hun aanmelden. Op zo'n manier, een soort wachtlijst. Ja, nou ja, goed. Ja, dat is nou een wachtlijst, ja. Je moet op Facebook nog net zeggen, maar hoe heet dat ding? Ja. Of wil je dat helemaal net zeggen? Ja, ja. De EP heet Hier. Ja. Mooi naam. Goed jongens, even, wat is het verhaal van die plaat? Van Akoestisch of net? Ja, de EP is helemaal akoestisch. Ja, dat is uiteindelijk de laatste CD weer elektrisch. En wij worden al je staren gaan orderen. En de muziek die wordt staren gaan, ik word uitklaaid. Dus uiteindelijk ben we hier op uitkomen. Nou, ik haal wat jet. We halen klein noemen in de studio jet, maar ik met de soundcheck klinkt lekker. Wie nu al maar lang mee bezig in muzikaal opzicht? Ja, uiteindelijk al wel denk ik een eerste fjouwer. Het eerste semi-akoestisch optreden hebben we nou denk ik 3 jaar gehad. En ze zijn van nou leuk, aardig wist voor. En toen hadden we wat eigen nummers, die hadden we elektrisch al spelen. En die hebben we staren aan oerzet naar deze setting. Hoeveel nummers staan erop? 6. EP'tje eigenlijk. Ja, inderdaad. Ja. Prachtig man. Nee, de man achter de toetsen. Maar ik net strokkelen. Voorzichtig, hè? Is dat in de studio dreger om te doen? Akoestisch? Het moet spelen, het lied spelen. Het moet dynamisch, het moet rustig. Wat we dienen hebben we het in één keer opname. Ik nog? Ja. Zo elke soort live sessie. We hebben de vocal tracks hebben we op Nijnien. En de hele basisentourage, inclusief gitaren, hebben we gewoon in één keer dienen. Wauw. En dat jouwt wel een bepaalde sfeer en een dynamiek. Dat klinkt als een bewuste keuze dus. Ja, wij ondertussen dat maar repeteren het hartstikke lekker gongs, want we gaan gewoon zetten aan. Ja, mooi. En dan heeft jou 4 takes en dan zie je het er best uit. En ontdekst, nou kijk, weer een oren band. Ik bedoel, je speelt al heel lang met elkaar. Maar dan is een oor loot, een oren manier van werken, een oren manier van tanken misschien wel. Het vreet wat meer nauwkeurig iets. Want als de live elektrisch spelen dan is het vaak een... Is het wat voortspelen misschien, hè? Ja, en nou is elke noot is pijnlijk aanwezig. Ja. Maar we repeteren altijd maar in neer, dus we hebben elkaar goed op de kop. Ja. En corrigeren elkaar er voortdurend op. En ja, dat maakt het dan dat je uiteindelijk live opnemen kist. Nou ja, ik heb wel reclame met je van een EP-presentatie, maar ja, die is al volle bak, dat is al voor zijn. De EP is wel uit. Hier, hoe en wat, dat jij maar nog wel even. Ik kondig jongen helder live hier in Noorderwiem. Roelof Wagenaar, Jan Roda, René Mulder en Sino Wagenaar! De zomerwind die waait hier in de joen en want het veelst hier. Hoe de grijden maar een bosken, dat dit mijn groen is. Ja, mijn thuis is, ook waarom kom mij je delees. Doop is bij mij, ja, als ik mijn eigen sluit, zocht ik de klei, de woorden en het waard. De groen wat ik ben en ik weet dat ik hier te plak ben. Ja, mijn rest vind in het drokte van het tijd. Viel mij hier manmoedig, doop is mijn man en ik mijn huid. Dit mij als mij is no deal, hier is wat mijn het leidt. Hier ben ik Grutskop, dit is mijn land. Hier ben ik niet alleen, jou met in hand. Hier schijnt de zinnen, hier ben ik thuis. Hier viel het veilig, ja dit is mijn thuis, dit is mijn heiteland. Wat ik gek ben, ja ik voel die broesje in mijn bloed, ik voel die hette in mijn lief. Die taal die ik viel in heel mijn wezen, waarin ik dream en schreeuw en denk en excess, dat ik eeuwig van die houd. Ik viel mij hier manmoedig, doop is mijn man en ik mijn huid. Dit mij als mij is nou dier, hier is wat mijn het leidt. Hier ben ik Grutskop, dit is mijn land. Hier ben ik niet alleen, jou met in hand. Hier schijnt de zinnen, hier ben ik thuis. Hier viel het veilig, ja dit is mijn thuis, dit is mijn heiteland.
grutskop, dit is mijn land. Hier ben ik niet alleen, jou met die hand. Hier schijnt de zinnen, hier ben ik thuis. Hier voelt het veilig, dit is mijn thuis. Hier ben ik grutskop. Ja, met die hand, hier schijnt de zinnen, hier ben ik thuis. Hier voelt het veilig, ja, dit is mijn thuis, dit is mijn heiteland. Mijn heiteland. Heiteland. Dank u wel. Helder en Jir. En natuurlijk een nummer van Bluff. Herkent het hem, hè? Nou, ik zei het je, ik zal heel erg bekennen. Ja. Nou, de kast of Bluff, dan wil ik het dan mee. Ja, wie Bluff? Ik ben een warhoofd. Dus, maar goed, ik heb wel mijn stoere voordoen, maar dat ben ik net. Dus, maar ik zie het weer. Oh, bent al dit soort covers of zit er eigen werk tussen? Nee, dit is eigenlijk de enige cover die er is. Rolf die had hier een prachtige mooie vertaling van maken. Hij is Fries om uit, dus hij komt uit Amsterdam en had een heel mooi gevoel eigenlijk omschrijven in het veske als er Friesland binnen riet. Als er de Zeemensluizen weer shirt op Oosterdiek en dan komt er het Friesland weer binnen. Nou ja. Krijg je dan een thuisgevoel? Ja, ik wijn al haast 9 hier in Amsterdam en ik vlieg elke week op een daalje heen om te repeteren met de jongens. En ja, elke keer als je weer heen komen, dan is dat eigen, joh. Ja. Nee, ik snap het hoor. Ja. Kijk, vakantie, prachtig, de wereld uit. En denk ik, oh, we zijn weer thuis. Nou, zo. Ja, heerlijk is dat. Ja. Ooit waarom? Of denk je, Amsterdam is toch echt wel mijn plak? Want dat ken je, je kent een bepaald gevoel bij 2 plakken. Nou. Ze is nooit, maar nou ja, wat ik zei... Wel een machtige stad, wil ik prachtig. Ik heel erg leuk. Nou mast me daar net, denk ik, midden in stad ergens waaien litten. Maar misschien, maar ja, ik weet het net. We moeten hier gaan. Plaat is uit. Digitaal oren wel te krijgen, te downloaden? Nou, nog net, maar dat zit er nog te komen. Binnenkort kan iedereen hem streamen. Hij hem de skiefjes al of net? Ja, die hebben we al. Ja, meestal is dat, weet ik, op het laatste moment een zwet in de klauwen en dat moet toch uit Duitsland komen. Inderdaad, maar die weer nou ouder dan een man die wie in zijn binnen loopt. Blikje is mooi, hè? Ja, mooi, hè? Gaat goed. Ja. Ja, prachtig. Ja. Goed jongens, je hebt er nog wat omheen organiseren, want je hebt natuurlijk Snijn dus uitverkocht. De EP-presentatie, maar je hebt nog wat toeren. Ja, iPop dus speel je? Nou ja, iPop, zo staan er nog wat dingen. Ik in Frans zit, je hoort in het park, een onvraag voor de eerste baren. Dus ja, oorlijk nergens in. Maar wel zoveel mogelijk akoestisch dan? Ja, nou ja, wie zal ik wel wat iPop zal elektrisch worden. Okay. En dus dan gooien we eens hier weer even los. De beuker in. Ja, goed hè. Op zijn, dat weet ik alles van. Op zijn slayers. Welke game nou dan? Altijd bij die. Helder, live in Noorwind. Wat zei het? Dadelijk ik de nieuwe single. Oh, nieuwe single, dames en heren. We hebben primeur. Die zinnenproest op morgen. Het schijn van hier onlet. Die ziel zegt zonder sporen, te lang wie ik dat net. Ik hou mijn tijd te krijgen. Er is geen harde nood. Dat is net voor te vijen. Nee, het wordt heel gewoon. Ik word gewoon van die wezen. Ik maak je gewoon bij die. Ik word gewoon van die wezen. Altijd bij die.
Ik kan er net omheen. Dooskie zelfs in de nacht. Dit koe ik net verzinnen. Oh, do hast mij in de maag. Ik word gewoon van de wezen. Ik maak je gewoon bij dij. Ik word gewoon van de wezen. Altijd bij dij. Ik als kind in nog net meer. Bist du nog net klein? Hoe braast die vader keer op keer? Ik wilde gewoon van die wezen. Ik maak je gewoon bij dij. Ik wilde gewoon van die wezen. Altijd bij dij. Altijd bij dij. Altijd bij dij. Geweldig. Klinkt hartstikke mooi. Mooie freestalige teksten. Ian cover met de rest dus eigen werk hier. Komende snijden dus ergens in Frankrijk. Ik zal het net meer te bord nemen. Dat wordt een soort project X. Dan rent het uit de klauwen. Maar ergens in Frankrijk. Je kunt het dan net vinden. Is lekker uitverkocht. De EP-presentatie. iPop zullen ze in ieder geval spelen. Dan won mij de versterkers bij. Maar ik vond het leuk, jongens. Om even akoestisch te hebben van de media. Dank u wel. Ja. Leuk. Het voelt mij net al. Is dat een Friese? Ja, daar kennen we het mooi. Ja, ik dacht maar iPop en zo. Dank u wel. Tot de volgende keer, jongens. Dames en heren, helden! Ik ga nog even snel naar Regine, want ik ben aan de Litse Helle. Regine, hoe gaat die? Ja, hartstikke goed. We zullen nog even met het boek gaan. Maar Kom straks. Nee, doe maar straks. Ja. Ja. Alex, hoe is het? Ik ga het zo net zien. Vind je het leuk dit? Ja, het is zo mooi hier bij daar, Willem. Ja. Dikke bende hier. Nee, dat is machtig. Ja, machtig. Gezellig Ja. chaos. Ja. Ben je al de plaatsjes al kleerlezen van Willy en jemzelf? Hoe zit dat? Thuis op een tafel of net? Nee, ze staan mooi kleer wel en morgen jongen bepalen wat we draaien. Ja, hè? Ja, zeker. Dan moet je losse pol. Maar ja, tuurlijk. Maar het wordt feest. Ja, daar ben ik voor het jongen. Ben je met Litse helemaal of net? Nou, ik ga respect voor wat hij organiseert. Ja, dat is gigantisch. Wij zijn net, of ik dan, net van Nederlandstalige muziek, behalve Peter Koelewijn. Dat vind ik wel helemaal te gek. We gaan straks Blue Wall zitten, nog een fantastische singer-songwriter hier, hè? India's Roots. Regina, alles naar wens? Ja, en vind ik wel leuk van Lietse Hille. Want daar is mijn tweelingzuster. Ik ooit ontvloggen geweest bij dat grote feest van hem. En ik moet zeggen, het is echt een ontzettend leuke sfeer. Ek achter de scherms. En er mag gewoon bij wezen. Ik ben de Litse Hille. Hille, altijd welkom. Als hij belt, zeg ik, jongen, ik maak je plak voor die. Ja. Waar zou je mijn naam, jongen? Wat is de... Ja! Wesley had zijn eigen kleding, het zag geweldig. Dit is Floris en Joris. Nee, maar Henk. Oh, Henk. Ik ben Henk. Michael. Jurjen. Roman. Oké, en doe best. Sonja. Ja, de begeleiding te... Wil je hem zitten of net? Ja. En wie ben jij? Harry Seibers. Oké, mooi. Hille! Ja, jongen. Dank er al! Komt-ie! Litse Hille! Gewoon even gezellig, hè? Slenterend langs de grachten van het mooie Amsterdam liep ik in de gedachten toen ik Henkie tegenkwam. Hij vroeg me wat te drinken en heel spontaan zei ik oké. En binnen 10 minuten zat ik op de kruk in het café. En dan hou die hand in de lucht, jongens. En we zingen. Chakadiki boom, chakadido, hey, er is een vrouw
boom, boom, shakadidoodee. Het is een vrolijk liedje, zing maar met ons mee. Shakadikkie boom, boom, shakadidoodee. Het is hier een super mee. Alle mensen die dansen hier en lachen bij een goed glas bier. Shakadikkie boom, boom, shakadidoodee. De mensen zijn hier gewoon. Shakadikkie boom, boom, shakadidoodee. Het is een vrolijk liedje, zing maar met ons mee. Shakadikkie boom, boom, shakadidoodee. Het is hier een super fijn café. Alle mensen die dansen hier en lachen bij een goed glas bier. Shakadikkie boom, boom, shakadidoodee. De mensen zijn hier gewoon oké. Shakadikkie boom, boom, shakadidoodee. De mensen zijn hier gewoon oké. Jongens, even de wind. Hartstikke idee. Nou, hoe kleurrijk was het haar, Willem? Mooi, hoor. Ja, dit is fantastisch, man. Vind je het leuk, zo? Heel leuk. Ja, hè? Ja. En al je fan van Lietse Hille? Ja. Ja, hè? Ja, die kennen wel feest doen, meidje. Ja. Hey, en waar wij hier? Kom je hem mee? Ik ben net op Friesland, op de Kwarthof in Drachten. Oh, in Drachten. Het werd ook in Drachten. Ik woon in Drachten bij... Ik hoor dat de rest net, joh. Maar Drachten dus. Wat zei ze nou? Hoe hiest u? Wesley. Dat is Wesley? Wesley, en dit is Karel. Wie is mooi een donsje? Ja. Nog hier? Ja. Hille, vertel even het verhaal, jongen. Het verhaal is als volgt. We doen alle jaren, tenminste, dit wordt nou de 4e keer op rij, dat we het grote meestingfeest doen in Drachten. Dit hier voor het eerst onder dak in het Fries Congrescentrum. We hadden er de evenementenhal van maken, omdat men is oerel aan het bouwen. We moesten weer op zoek naar een nieuwe locatie. En het Fries Congrescentrum is er in Drachten. Prachtig mooie locatie, parkeergelegenheid zat. En dan had je daar eigenlijk een productie te staan. En ik denk, wat kunnen we daar nou eigenlijk de jongens of de midjes zeg maar doen gaan? Want ja goed, Hissa krijgt wel vertellen. We hadden laatst carnaval via het Bieterland. En als verrassing wie, daar kwam het optreden. En dat was zo ontzettend leuk. Ik denk, we gaan een kleurrijk festival gaan we organiseren. Toen kwam Sonja in beeld. En Sonja is vrije tijdsbegeleider. Maar je mag wel even bijkomen, Sonja, hoor. Je bent altijd met dit zootje ongeregeld op paard? Ja, tuurlijk, altijd. Heerlijk. Het mooiste wat er is, toch? En altijd dit soort feesten of net? Het liefst wel. Ja, hè? Ja, zeker weten. Leuke groep dit, dacht ik. Of niet? Ja, echt. Het is een superleuke groep. Ja, die geven je energie. Ja, prachtig. Ja, dan komt stuurs, dan best net iets waardig. Hè? Zeg je dat soort dingen? Nee, nou goed. En zij is dus eigenlijk het kleurrijk festival ontstaan. En dat gaan we dus nou dit hier voor het eerst op een middag van 6 april doen. En dat is voor mensen met een verstandelijke en of lichamelijke beperking. En ja, mochten er luisteraars of kijkers zijn die denken van... Hey, wie had ik gewoon bij ons in de familie of Henderson, ik wil hen wel eens shirten op het gruttemeestingfeest.nl. Daar zit alles in principe op. En wij gaan ervoor. We hadden een ontzettend volle zin in. Ik had de volledige ondersteuning van Talent, Aliade, Philadelphia, noem maar op. Ik ben ontzettend blij mee. Maar het is extra Mickey, dus organisatorisch, dus heel veel taspits op de mensen bij een beheining, begreep ik dat goed? Ja, zeker. En Sonja onder andere, nou ja, daar ben ik heel blij mee. Want die maakt die wel een beetje wegwijs binnen de organisaties. Want het is eigenlijk, hou het alleen maar hoe drachten, een staat op zich. En nou ja, daar schrok ik toch best wel van. En ik denk, ja, dit is gewoon een machtig mooie doelgroep. Je mag er gewoon wat mee doen. Vandaar het Kleurrijk Festival met hele mooie kleurrijke mensen. Ik wil feestje! 6 april, zullen we nog een nummer doen? Ja! Lietse Hille! En de mensen die worden steeds ganger. Ze staan maar niet zo voor je klaar. Ze denken aan hun eigen hachie. En vannacht, nou bekijk jij het maar. Toch weet ik nog ergens een plekje. Het is daar waar mijn huisje ook staat. En die buurt is het heerlijkste plekje. Daar staan ze altijd voor je klaar. Je moet je handen in de handen. Ja, die buurt is mijn leven. Ook al heb je geen cent. Want wat daar wordt gegeven. En dat is een lach. En het zoveel druk. Dat gevoel dat je rijk bent. Vind je echt alleen daar. En wat ze hebben. Dat wordt daar gedeeld onder elkaar. Ons een beetje van links naar rechts gezellig. Ja, waar zijn de ballonnen? En ze maken daar iets van het leven. Genieten nog iedere dag. En zit er bij eentje wat tegen.
dan zorgen zij wel voor een lach. Al ben je daar dan niet geboren, toch hoor je er ook zomaar bij. Geen mens voelt zich daar ooit verloren. Het is het mooiste plekje voor mij. Kom aan, we zijn die handen. Ja, die buurt is mijn leven. Ook al heb je geen cent, want wat daar wordt gegeven. En dat is een lach en dat zoveel brengt. Dat gevoel dat je rijk bent, vind je echt alleen daar. En wat ze hebben, dat wordt daar gedeeld onder elkaar. Dan gaan we al die handen in de lucht doen en zwaaien. Ja, la la, ja, la la, ja. Ja, la la, la la, ja. La la la, ja, la la, ja. Ja, la la, ja. Ja, la la, la. Dat gevoel dat je rijk bent, vind je echt alleen daar. Want wat ze hebben, dat wordt daar gedeeld onder elkaar. Want wat ze hebben, dat wordt daar gedeeld onder elkaar. Hiep. Hartstikke nee, jongens. Willem, Henk, die woont nog één ding zeggen, Henk. Dat Geo-taxi Keilstra Westerwol. Kati Taxi Keilstra, een goeie surf. Ja, nee, ho, stop, niks zijn. Ja, dan worden taxicentrale zeker, Waaksma en alles. Het Meezinkfeest 6 april en de mikjes dus kleurrijker en de jongens mij onder woorden Jan en Annie, Peter Beensjes, Maarten Steenwijk en George Baker. Dank jullie! Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt een gratis helje- en bringservice. 06 21 38 68 51. Nieuw bij Kruidvat. Prodent Whitening Tandpasta met charcoal. En nu alle mondverzorging van Prodent en Zendium 2 + 2 gratis. Oh, wat een voordeel. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Snijn in Bureau de Vries. Ik ben uiteindelijk skept van achter een auto. Jerm hik ik brutsen en ik ging een klapbom. Daarna heb ik na 2 weken inkomen Berlijn. Ik woon peken en dan bij de DWL. Het wonderbaarlijke verhaal van hutfietser Jan Venema. Gelukkig bij een ongeluk hadden ze mijn levertransportatie dus wel litten. Een tijdrit van intensive care naar erepodium. Snijn al voeren in Bureau de Vries. Ik vind Jan inspirerend. Jouw gordijnen, vitrages en in-betweens. Jij shopt het bij Quantum. Al vanaf €5 per meter. En nu ruim 80 gordijnen gratis op maat gemaakt. Bestel in jouw winkel of op quantum.nl. Quantum, daar woon je beter van. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Asus, prachtig optreden, onder woorden van Joelle Kouarkarn. Of ik spreek het straks misschien wel beter uit. Nou is het nice, uit de provincie, met Tiete Seijers. Meer dan 200 academici hebben de aanstaande dagen een open brief tekenen om de academische vrijheid te verdedigen. Onder haar is ook Mirijn Theodor Knibbe van de Frieske Academie en Hogeschool van Hal Larenstein. De brief is een reactie op uitlittingen van politiek leider Thierry Baudet van Forum voor Democratie en op de opening van een meldpunt om indoctrinatie op scholen en universiteiten te rapporteren bij Forum voor Democratie. De academici vinden dat Baudet een samensweringsachtige sfeer creëert. Wat er zei dat universiteiten, journalisten en kunstenaars Nederland en de boreale wraad stikken maaitje en ondermijnen. Ze wijzen ook op recente voorbeelden in het buitenland dat universiteiten en de academische vrijheid bedriegen worden door de opkomst van populistische rechtse politiek. De dreigt het krapte op de Frieske wenningmerk, want er wordt te min bijbouwd als waarom te schenning de cijfers van verkochte hoezen. Na de crisis van 2008 zakken de hoezenmerk in. Van 2013 nou ging het stadig om beter, om het vlieden hier, toen waren er minder hoezen verkocht. En daarom dreigt er dus een vorm van krapte, zei makelder Hielke Vonk van makelaardij Friesland in Drachten. Er moet meer gebeuren. En niet alleen in de keepsector, maar ook in de huursector. De mensen die tijdelijk een huurwenning gaan willen, die krijgen weinig kans. Zit je bij de wenningcorporatie samen een jaar of langer op een wachtlijst. Dat had ik gevolgen voor de keepmarkt. Want de huurmarkt is wel een soort flexibel middel voor de keepmarkt. Want mensen die hebben soms tijdelijk even een orenwenruimte nodig om van de ene keepwenning naar de andere keepwenning te gaan.
Dat de binnenstad van Ljouwerter Joeterdij sa uitzet is mei de verdienste van oud-politicus Piet van der Wal, die juist te verstaan is. Dat zei het oud-gemeenteraadslid Jan van Olven. Van der Wal had 32 jaar in de Rie van Ljouwert zitten en had een soort invloed gehad op de inrichting van de stad. Terug zien protesten en ingrijpende bouwplannen in de jaren 70 is een soort bewaarbleun van de historische binnenstad, zei Van Olven. Had een hele grote liefde voor Leeuwarden en ook het slopen tot het uiterste moest worden beperkt. Dat is altijd zijn inzet geweest en heeft daardoor ook heel veel afbraak kunnen voorkomen. De vleenbasis in Ljouwert is morgenmiddag extra iepen omdat er nog vleentuigen aankomen die het meeduggen aan de grote oefening Frisian Flag. Tussen 11 uur en 4 uur komt een tal Amerikaanse F-sections aan die vliegen rechtstreeks vanuit Amerika naar Nederland. De vleenbasis sluit weer zodra de tastellen landen binnen. Frisian Flag begint maandag. Dan het waar. De zinnen er flink bij. Is dit kwalijk wien? Het is 15 of 16 graden. Morgen hebben we ook een soort zinnen, maar de lucht kan ik wel berinnen. Het wordt morgen 15 graden. Staan is het droog, maar kans op zinnen. Maar het is een stuk frisser als morgen, 10 graden. En nachts zit de kans op frost ondergroen. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar KBC Keukens en Badkamers in Scharne-Goutum. Hulp nodig? Groen is mooi, maar niet op je terras. Voor €5 per liter vreet de Bison Groene aanslagvreter je terras schoon. Makkelijk verwerken, langdurig resultaat. Op naar een heerlijke zomer. Multimate of Hubo helpt. Het is langer licht en de natuur komt weer tot leven. Dit voorjaar krijg je bij de krant uit jouw regio, naast het laatste nieuws en de belangrijkste achtergronden, tot wel €500 aan kortingen op de populairste uitjes. Ga daarom meteen naar regiokrant.nl en lees de krant uit jouw regio. Nu 4 weken voor maar €4. De bezorging van de krant stopt automatisch. Hey paashaas, kom lekker snuffelen bij Xenos. Want daar vind je nu alle paasdeco 2 + 1 gratis. Hop hop naar de winkel of shop online. Ontdek het, Xenos. De Mandenmakers Marathon met 25% korting op al onze keukens. En u maakt iedere dag kans op een gratis keuken. En we zijn elke dag open tot 10 uur, dus kom snel langs. U heeft nog 2 dagen. Mandenmakers, het huis van keukens. En nog iets, jij hoort het again met het muzikale dwarsplein van Friesland. We hebben straks singer-songwriter Joël Jerrisille. Ze zit nu al achter de vleugel. Met haar muzikanten is er nog even aan het soundchecken. We praten nog even met Volk over een bijzondere dag. Maar even waarom wij verleden weekend, want we hier die meesten van kunstbenden. En er weer een hartstikke leuk, jong, talentvolle dame. Die speciaal voor u een film kan maken. Ter omstandigheden is dat net uitgestuurd. Ik vind het toch wel even leuk. En dit is alvast voor alle kunstbenden, meesten, jongeren van Takemier. Want de regionale voorronde is intussen geweest. Maar ze stelde zichzelf zo leuk voor, maar we toch even jaren leren. Hier is ze, kunstbende. Hoi, ik ben Mariel. Ik ben 13 jaar, bijna 14 en ik doe mee in kunstbende. Ik doe samen mee met Gladys, Luna en Jent en wij heten samen Refresh. Wij zijn met z'n vieren bezig een liedje te schrijven en dat doen we bij Sterrenfabriek. Wij gaan die zingen bij de voorronde en dan gaan we kijken of we naar de volgende ronde gaan. Er is veel gebeurd, ik heb veel meegemaakt, maar ik ben niet getreurd. Ja, mijn klus is gekraakt, ik ben weer back. Oh. Ja, we zijn refreshed. Ik denk dat kunstbende best wel veel voor je kan betekenen. Want als jij doorgaat naar de finale en je wint haar, dan mag je ergens optreden. Ik weet niet meer precies waar, maar het is wel een groot iets. Ik zou tegen iedereen zeggen, geef je op voor kunstbende. Want zoals ik al zei, als je niet zo heel veel ervaring hebt, kun je daar heel veel van opdoen. En ik denk echt dat je een grote stap kan zetten in als je echt bijvoorbeeld een carrière wil maken of een eigen liedje maken of zoiets. Dus geef je op. Dit was dan weer de video. Ik hoop dat jullie nu iets meer weten over kunstbende. En ik zou zeggen, geef je allemaal op. Doei doei. Prachtig mooi verhaal. Het filmpje lei vlien weekend nog clear. En de is hij dus alweer, nog net denk ik. Maar denken we nog even voor het takamseizoen. Vond dat wel even leuk. Speciaal voor u maken. En dan moet je het even sturen. Dirk Geerdink. Dat is een jongen die wij regelmatig hier toch in de studio hadden. Laatst tijd weer er drokt volgens mij. Waar zie je het al? Wie is de wereld weer roer of net? Nou, ik hoor het lokaal en ik hou het milieubewust qua reizigen. Ik ben wel weer in België geweest. Ik lees in een studio een aantal nummers opname. Weer achteraf omdat ik evenementen aan het organiseren ben. Wat voor evenementen?
Ja, vooral dondersevenementen, maar sinds 12 mei is de bedoeling om welkom in Friesland. Gewoon mensen niet Nederland lekker naar Boetendag. Ja. Oh, lekker. Dat is de bedoeling, ja. En wat is de onleiding van een beetje dat je best, want er is wat gasten, mijn naam? Nou, is het andersom. Is aan mij mijn naam. Ja, ik ben best wel hartstikke leuk. Pieter Banga van de band Volk, die eigenlijk alleen nog Friestalig noemen ze dat net Oenhard. En dan hebben we together repeteerd en zo een concertje van ongeveer een uur nou komende snijden. Een uur is alve. Maar ik is de bedoeling van toch een wekker meidje en plezier Jan. Maar één verhaal is bijvoorbeeld dat er een boer die zien komen net eermerken en dat we daar, ik vind vooral als Friesen naar mij we daar wel wat bewuster van wezen. En zei ze nou is genoeg of ze rustig vinden, maar die gasolie is gas. Ik vind het bloot toch, als we dan een terrein hebben, dan hebben we het Friese gebied. Ja, dan ik vind mij wel even wat bewust van mij. Dus ik vind het mag het mooi dat Pieter met zijn inzet al komt, is wel? Ik ben Pieter trouwens. Je zit mij in een Friese kleer. Pieter, wat gaat er gebeuren? Vertel eens even. Snijn, wat is het verhaal? Nou, Snijn 31 maart. Het is nog een beetje in de rand van het hele Boekenweek gebeuren. Want dat is net alleen in Friesland, maar in Nederland. Ik zelf zelf. Tussen 11 en 1 uur in het restaurant van Hotel Oostergo spelen wij als band together met Dirk, hartstikke verhaal Krekaldien, Siets Wiersma en Arjen Hut, 2 dichters. En Geert Nauta, schreeuwer. Geert gaat wat verhalen voorlezen. En we maken er wat een semi-literair, dat vind ik wat een... Want dat klinkt alweer erg gewichtig en serieus. Serieus wordt het net. Het wordt gewoon een losse snijn, met leuke Friestalige muziek en een goede, spannende kwarte verhaal. Kwarte verhaal, is dat een specialisme vandaag? Dat is wel een beetje specialisme, ja. Wat ik het meeste schreeuwde ben inderdaad kwarte verhaal. Ja, klopt. Ja. Ik is natuurlijk nog net zoveel verteld wat het verhaal is. Maar is het nijwerk verdragen of is het oudwerk of lei het nog? Ik moet er nog even aan uitdenken. Je moet er nog aan uitdenken? Zeg jij dat een beetje? Beide, wat nijwerk en wat oudwerk, ja. Ik moet er even aan uitdenken, maar ik denk het wel van beide wat. Ja. Dat is toch alleen een Friese taal of niet? Ja, alleen een Fries. Dat lijkt het best? Nou, weet ik eigenlijk niet. Ik heb nooit in het Nederlands proberen. Dat is ook wel raar. Maar ik ben gewoon in het Fries begonnen en dat lijkt me op zich wel aardig. Ja, ik vind het gewoon leuk om te doen. Trouwens, sorry wel. Ja, hij gaat begeleiden op de contrabas. Dus hij is zeer muzikaal. Oké, muziek en schreeuwen dus. Maar toch even door het schreeuwen, want Volk doet het muzikale gedeelte wel even. Dirk, zit er nog rappen trouwens? Ja, ik zal heel volle rappen. De Spirit of Rap Movement, ik get helemaal tot in rocht komen. Doe de schreeuwerij dus, maar schreeuwen is wat oors dan er mij performen. Nou, is dat leuker of net? Of zit er wat tussenin? Zie wat het is, ik zit altijd op mijn zolderkamer en dan bak ik wat van die verhalen in door en dan heb ik eigenlijk nooit publiek. Dus ik vind het wel hartstikke leuk om nou eens een keer van publiek dat soort dingen te doen. Dichters binnen volle scherper in. Hè. Die staan altijd te performen, die hebben zie je altijd publiek op. Maar verhalen, schreeuwen is toch net zo. Dus ik vind het wel heel aardig om dat nou eens even... Wordt het haast de eerste keer dus? Ja, van mij was het de eerste keer. Ja. Als schreeuwer wel, ja. Als muzikant heb ik wel vaker van publiek stien. Maar als schreeuwer is dit wat eerst, ja. Ja, ik vind dat wel leuk trouwens. Ja. Die gearworking, ik met dichters en rappers en muzikanten. Ja, dat jouwt toch wel even wat extra's. Geen hokjes meer. Correct. Nou, zij is het. Komt er nog wat van u, 2000 ja, als ik het nou uitpraat, dan hou ik me direct om, dan waar wit komt het denk ik dan. We hadden er beeld bij. Dirk, nou even snel, want ik ben maar aan naar de muziek. 2000 nice dit. Komt er nog verder? Er best met evenementen bezig dus. Nou, vooral de Spirit of Rap Movement, dat ik meestal op opzieken. Daar ben ik toch wel vooral mee bezig om qua rappen en dichten wat uit te brengen. En ik heb nu inmiddels al 4 EP's en een album. Maar ja, daar ben ik hartstikke wel mee bezig. En daar heb ik een team omheen te verzamelen en mooie optredens. En ik hoop vooral op festivals te komen. Maar ja, gewoon terug baggeren. Ik zeg ook wel, Spirit of Rap Movement, ik vind het ook wel leuk. Wees kunnen dat jaren. Dat een prachtig mooie klompen uit Noord-Burgum, daar kom ik nou weer bij. Pieter, alles even op een rijtje. Dat wordt wel een leuke creatieve mikje. De dwarming in hier, een creatief jongen, even het zelf vertellen. Alle rutten, de frisse lucht, lente, maaitijd komt naar binnen. 10 uur bent u welkom aan de koffie. En dat moet ik vragen, hoe let? Vanaf 10 uur, maar we beginnen om 11 uur. Het concert stelt tussen 11 en 1 uur wezen. Het is vergees, Hotel Oostergo in Grauw. Een prachtige accommodatie. Het wordt zinnig waar, snijn. Dus ik zou zeggen, kom al hier, snijn 29 maart om 11 uur naar Hotel Oostergo in Grauw. Geert Nauta, Arjen Hut, Siets Wiersma, dichters, Dirk, Volk, muziek. Leuk, dankjewel. Blijf lekker zitten. Er kan nog fantastische muziek van je. Hoor de klomp mooi, Dirk. Ik weet dat draagt het dit wel lekker. Ik ga naar Joelle en naar beide muzikanten. Ja, nu moet ik even een paar versnellingen rustiger. Hallo Joël. Hallo. Jouw achternaam, hoe spreek je die uit? Gurtjaran. Gurtjaran. Gurtjaran.
beetje zoals good time, maar dan gurtjaren. Want je bent een persoon volgens mij met heel veel muzikale invloeden, heb ik het idee. Ja, pop, jazz, Indiaanse invloeden, van alles, van New York naar India. Dus van alles en nog wat. Je hebt net een jaar in New York ben je geweest? Ja, dat klopt. Speciaal voor de muziek? Ja, speciaal voor de muziek. Waarom New York? Daar, voor wat ik wil leren is daar de bakermat. Daar leer je zoveel en je sponst zoveel informatie. Zoveel mooie muziek wordt daar gemaakt. Die hele blend komt daar bij elkaar van allerlei windstreken. Dat is echt geweldig om mee te maken. Was het niet moeilijk om terug te gaan dan? Ja, dat deed wel pijn. Ja. Het moest van jezelf? Of je had gewoon zoiets van, nee, mijn muzikale toekomst ligt voorlopig in Nederland? Ja, op een gegeven moment. En het geld was ook op een gegeven moment. Dure staat. Ja. Ja. En dan ben ik natuurlijk hier nu, dus dat is ook heel leuk. Ja. In Ljouwert? In Ljouwert, ja, in Ljouwert. Wie heb je meegenomen? Ik heb José meegenomen en Rachid heb ik meegenomen. We praten straks verder. Zijn jullie klaar met de soundcheck, jongens? Ja? Je doet meerdere nummers, we gaan straks nog even verder praten. Welk nummer ga je als eerste doen? Ik ga eerst Forgive Me doen. Dames en heren, het is mij waar genoegen. Live in Noordwijk. Honeydew light slips through the door. The subway shakes my floor. The clocks held 8:30 hours, but the afternoon's already come and gone. I didn't have something to get up for. When did I open my eyes? Somewhere in between my dreams and the sun on the rise. I won't watch the ships sail away. Not another wake up call alone.
Er smijten we hier een programma op de hele wereld waar je in jaar nog carnaval vieren met Lietse Hille. En dan vervolgens prachtig Hindoestaanse jazz, pop, alles bij elkaar. En in New Yorkse sfeer komen bij deze dame Joël. Die een album uit had. Het album is al even uit, hè? Je EP eigenlijk moet ik zeggen. Ja, klopt. Ja. Silhouette. Klopt, ja. Sinds eind november is hij uit. Wat was dat voor project? Want ik zie een enorme lijst van namen waar je mee hebt samengewerkt. Ja, dat was echt fantastisch. Ik heb met Wieboud Burkens samengewerkt. Hij is met... Grote jongen. Ja, hij is wel zeker een grote jongen. Hij was mijn docent op de popafdeling op het conservatorium. En met Joost Kroon heb ik gewerkt, een drummer van Nuclear Collective. Harry Emery van het Metropoolorkest. En ja, heel veel namen. Het was echt fantastisch. Kost je dat veel whisky en sigaren en omkopen? Ja, heel veel. Zulke zakken vol. Je komt uit New York, je gaat hier een plaat opnemen, een EP dan. Je werkt met hele goede mensen, maar dan gaat het om fantastische muzikanten vanmiddag ook. Ga je daarmee de wereld ook weer in? Wat zijn je ambities? Ja, ik wil in de herfst een tweede plaat uitbrengen. Daar wou ik ook een nummer van gaan spelen zometeen. Okay. Dus, en dan weer met Wieboud inderdaad. En Joost en de rest van de gang, om het zo maar te zeggen. Dus dat is wel heel leuk. De nummers op Silhouette, heb je die zelf geschreven of in samenwerking met? Nee, ik heb ze geschreven en Wieboud heeft ze met mij geproduceerd. Maar de songs zelf zijn van mij. Ja. Wauw. Fantastische muziek, jongens. Mooie nummers. Prachtig stem. Ik wil je vragen om de volgende 2 nummers achter elkaar aan te spelen, als dat kan. Ja, is goed. Welke ga je doen? Stained Glass, dat is een single van mijn EP. En Man in a Town Car, dat is een nummer van mijn volgende plaat. Live in Noordwijk. Don't hold me together, let me slip through your hands. Don't glaze me bulletproof. Just remember that I am stained glass. True colors are shining through.
Dank u wel. You've stolen the look. You watch her through the glass. You had to make the call. You're driving so fast, going nowhere. Man in a town car, always on the run from the mirror struck by your review. Why do you look back? You're out on the road with no destination, no design. At the end of the line, in the city of blinding lights. Ooh, how money grows upon the man in a town car. You're always on the run, in the mirror, lost in your review. Why do you look back? A man in a town car. You're always on the run, in the mirror. You're caught up by your review. Why do you look back? Go ahead, turn the wheels. Come on, hear the praise. You see her face and still hold her dear. Ik ga jou instant even wat Fries leren. Wij roepen dan piekenvel. Piekenvel. Ja, kippenvel. Oh, dankjewel. Dankjewel. Kippenvel. Piekenvel, kippenvel. Ja, onthoud het. Mocht je ooit nog eens in Friesland spelen. Als je op pad bent met de band, zijn jullie altijd met z'n drieën? Of heb je dan meer muzikanten mee? Nee, het is altijd met z'n drieën. Ja. Echt vast. Kennen jullie elkaar al heel lang, wat dat betreft? Ja, toch wel bijna 10 jaar, denk ik. Altijd samen gespeeld. Ja, van het conservatorium kennen we elkaar nog. Ja. Ja, zeker. Wanneer ga je de studio in? Juni waarschijnlijk. Ja. Volgende week eerste meeting. En daarna studioproces tot de herfst. Ja, heel erg bedankt. Joël Gutschan. Ja, dat ben ik. Goed. Silhouette, EP is uit. Prachtig noemers. Let's make a deal. En kom terug naar de zomer met je nieuwe plaats. Hebben we het zo afspreken? Ja, dat is fantastisch. Zeker. Deal. Piekenvel. Dank je. Jongens, dank jullie wel. Dat was bijzonder. Mooi. Wat een prachtig einde. On deze Noorden Live haast, zoek ze willen. Ik mag nog even naar Regina, de vlogster. Want toen had een boek en daar moest nog wat over vertellen. Ja, ik vind het zo'n leuk boek. Het is schreeuwend door Koos Tiemersma. En de illustraties die bij Marketo Carla van der Heijden, de vrouw van Riens Gratema. En het is een bennenboek, maar ook voor volwassenen die het graag ben willen. En het gaat dus ook weer over de beelden van Jan Ketelaar.
En de man had zich inspireren laten door hoe Jan in zijn atelier werkt. En dat wil ik gewoon nog even een beetje promotie voor meidje. Want dit is echt weer een boek. Het had ik de Sipke Kloostermanprijs woen. Ja. En ik zou zeggen, een Frieske, die moet je hebben. Dankjewel. Ik ga even naar Pieter de Boer. Pieter, nog 2 namen. iPop. Dat binnen? Sipke de Boer. Sipke de Boer, yeah! En Joop Obama. Hey! Beide mee bent? Ja, en man die begint dus een Vaffekip. Vaffekip, iPop begint. En we komen erop waarom, want we gaan een aantal acts in de studio. Jan, nog 1 keer. Hoe laat begint het? Morgen om 1 uur. Waar? Tussen de size in Drachten. Oké. Nou, daarbij de discjockeys. Jongens, hoe laat begint het? Jan, morgen, daarbij rentje maar eerst. Hartstikke mooi. Net stenen, maar hinder. Ja! Hoe heet dat? De Drive-In Show. Alleer donsje, time de bedel vallen. Drop. Dance till you drop. Dit weer nog weer live. Hoi!